minhas palavras que estava barranca, que estava torno fuerte. Oh, mi Dios, sempre abotei junto con nós. Dai que conosco confia em vós, mi Rei. Conosco confia em vós, mi Deus. Abotamos, Deus, nos barranca, no Senhor. Oh, e vento sala. Tata, aumenta, Senhor, Tata, nos está bimbo delante, oh Dios. Tata, aumenta, nos que bisabo, oh Dios, co abota nos turcos, oh Dios. Tata, abota nos barranca, Senhor. Tata, abota nos torren fuerte, oh Dios. Abota sunden quien de nos te esconde, oh Dios. Tata, abota sunden quien de nos te pone nos confianza, oh Dios. Bese, aumenta, nos que bisabo, papo, toma buen lugar, oh Dios. Toma buen lugar me meio de nós, oh Deus. Toma buen lugar de nos vida, de nos coração, oh Deus. Nos da abre nos mesa me meio, oh Deus. Pa abo, oh Deus, bem e ministrar na nos vida, oh Deus. Tata nos da entregar tudo lo qual que nos está, oh Deus. Tata dengo man, oh Deus. Tata passo ta abota nos turcos, oh Deus. Tata abota nos prome amor, oh Deus. Abo Deus te começamento e abo te fim, oh Deus. E tata dembo, oh Deus, nos está em paz, oh Deus. Dembo nos está em tudo lo qual que nos tem mestre, oh Deus. Pese aumenta toma bom lugar, Senhor. Aumenta toma bom lugar me meio de nós, oh Deus. Tata guardo halsa, aumenta, guardo bendicionar, oh Deus. Recebi tua alabança, tata recebi nos adoração, oh Deus. Recebi, oh Deus, tata fora profundidade nos coração, oh Deus. Tata nos está entregar nos vida na dembo man, oh Deus. Nos está entregar, oh Deus, tudo lo qual nos está dembo man, oh Deus. Tata passou de verdade, bota bom. Tata por graça da eterno, por misericórdia te dura para sempre, oh Deus. Tata e bom amor tá incondicional, oh Deus. Tata pesi nos ta halsa nos mana e meinta, Senhor. Tata nos ta halsa nos bolsa e meinta, oh Deus. Tata unda que nos ta, oh Deus, nos ta halsa nos mana, oh Deus. Nos ta halsa nos bolsa, oh Deus, para glorificar o nome santo, oh Deus. Tata para halsa o nome santo, oh Deus. Tata para sobre não tem maneira boa, Deus. Não tem para comparar com o Senhor. Você aumenta, recebe honor, aumenta, recebe glória que a você mereceu, oh Deus. Tata nos está bendicionado, oh Deus. Nos está glorificado, oh Deus. Nos está bisabo com bom abotar, Senhor. Tata guardo halsa aumenta, oh Deus. Recebe honor, recebe glória que a você mereceu, oh Deus. Danke para a graça, danke para o unção poderoso, oh Deus. Danke para a glória, oh Deus. Tata manifestava o mesmo aumento, oh Deus. E tata com a vontade perfeita sucedendo em casa com aumento, oh Deus. Danke, Senhor. Sta donavo ture gloria, sta donavo ture honra, non sta bendicionavo nombre, Senhor. Oh, danke, mi Dios. Oh, Tata, nos te bendicionamos o nombre, nos te glorificamos o nombre, mi Dios. Oh, Tata, so bota grande, bota maravilhoso, mi Dios. Abba de Dios Todo-Poderoso. Es un alzar y batura, es un glorificar y batura, mi Dios. E ave, mi Dios, Santo Santo, onde que nós está, mi Dios, Santo Santo, seja na casa, mi Dios, Santo, aqui de walk, mi Dios. Tata, nós experienciamos presença, nós experienciamos Espírito Santo, mi Dios. Tata, nós da alça, nos mananabo, nós da glorificamos. Oh, Tata Santo, nós da adoramos, caminho que nós está, mi Dios, Santo Santo. Nós da nabo tua glória, tua honra, mi Dios, Santo Santo. Oh, Tata, como pueblo, mi Dios, porta na casa, mi Dios, Santo Santo, per nosso Espírito, tá unido, mi Dios, tem abo, mi Dios, Santo Santo. Oh, Tata, que nós estamos juntos fisicamente, mi Dios, pero espiritualmente, mi Dios, nós estamos unidos, mi Dios, adorando, alçando, bom nome, mi Dios, Santo Santo. Oh, Tata, com
bendición fuerte, mi Dios, que toca, mi Dios, cada que está na casa, mi Dios, cada que te volga, mi Dios, o dat santo conosco, mi Dios, dat santo conjuntamente, lo glorificamos nombre, mi Dios, e apesar de situação, de apesar que nós estamos acordando de nós, mi Dios, nos saca de Dios grande, nos saca de Dios todopoderoso, nos saca de Dios que te sorra para o pueblo, mi Dios, e aba de percurar para nós, mi Dios, dat santo. Wat dat zijn nos confiança, meu Deus, a tempo. Nos confiança sempre tá que de tempo, meu Deus, a santo. Osso de riba bom nos tá confio, meu Deus, a santo. Riba bom só nos postenso, meu Deus. Gente polaga nos cai, gente polaga nos tambalear, meu Deus, pero abata nos torna fuerte, meu Deus, a santo. Abata nos Deus, meu Deus, que te aguanta nos, abata Deus que te batalha para nós, abata Deus, oh Jesus, que nunca nos talaga nos tá caio, tata. E da pessoa nos te agradecemos, nos te bendicionamos, nome, meu Deus. Posso de verdade nós somos, meu Deus, Santo Santo, acaba de único Deus para nós, Tata. O recebi tua glória, tua honra, meu Rei, em nome de Jesus. Santo bota Senhor, Santo, Santo, Santo bota. Oh, sim, meu Deus, Tata nos alçamos, meu Deus. Tata nos glorificamos, nome santo, meu Deus. Tata nos estimamos, danke, Senhor, que abotei me meio de nós, Tata. Tata, danke, Senhor, Tata, que tem cada sua casa, meu Deus, boa presença, louvar, meu Deus. Tata, que nós lo recebi mais de boa, meu Deus. Tata, que nós lo experienciar de boa glória, meu Deus. Tata, que nós, Tata, lo teu encontro com o Senhor. Tata, posso te aceita nos angelo, meu Deus. Nos que topa cubo, meu Deus. Tata, nos que sente boa presença, nos que sente boa calor, meu Deus. Tata, danke, Senhor, Tata, pelo qual cubo te vai assim, de nos vida, meu Deus. Tata, danke, Senhor, Tata, que nos pobinde boa presença, para entregar nos carga, meu Deus. Tata, para bendicionar o nome santo, meu Deus. Tata, que Deus grande botar para nós, Senhor. Nós que bendicionamos e glorificamos, Senhor. Pois abo de único, meu Deus, Tata, que nos lo adorar, meu Deus. Tata, bota turcos, Tata. Tata, sim, nos está perdido, meu Deus. Sim, não está nada, meu Deus. Pensei nos angelos, tá, Senhor. Tata, para nós estar em boa presença, meu Deus. E nós que donamos turno e tua glória, meu Deus. Seja glorificar, meu Deus. Seja bendicionar, meu Deus. Tata, nos te entregamos os meus nabo, Tata. Tata, nos que simplesmente estimamos, Tata, bendicionamos, meu Deus. Cultura o qual cotidiano nos que donamos, meu Deus. E alabança que a você mereceu, meu Deus. Oh, Tata, que grande botar, meu Deus. Tata, bota sina precioso, Tata. Nós te estimamos, meu Deus. Nós que adoramos só, meu Deus. Oh, Tata, nós te amamos, danke, meu Deus. Danke, Tata, que nos guarda e amamos Yunan. Danke que nos tem privilégio, meu Deus. Tata, de bem dilante, Tata. Seja glorificar, meu Deus. Seja bendicionar, Senhor. Tata, nos te amamos, danke, oh Deus. Tata, danke que nos podemos ter presença, oh meu Deus. Tata, nos que bisabo com bom botar, oh Deus. Tata, bota sina precioso para nós, oh Deus. Tata, base costa grande, oh Rei. Tata, que nos lo oferecendo a bobeca para tu recosta bom que base para nós. Tata, nos lo donamos glória. Tata, nos lo donamos alabança. Tata, nos lo alça bom nome, oh Deus. Tata, nos lo bendicionamos dentro do tempo, oh Deus. Tata, danke para a fieldade. Danke para a graça. Danke para a misericórdia, oh Deus. Amente nos que donamos glória. Mente nos que alçamos. Mente nos que adoramos, oh Deus. Hij wil nu verhogen, o Heer. Hij geeft nu alle eer en glorie. U bent het waard, o Heer. U bent het waard, o God. Wij geven u alle eer en glorie. Wij geven u alle eer en glorie. U bent het waard, o Heer. U
zegt in Psalm 116, vers 10 tot en met 12. Ik bleef op hem vertrouwen, zelfs toen ik in grote moeilijkheden verkeerde. Zelfs toen ik zo bang was dat ik geen mens meer vertrouwde. Hoe kan ik iets voor de Heere terug doen? Hij heeft zoveel goeds voor mij gedaan. Die verdad, Dios hace cosas grandes para nos, amen. Het woord zegt het, nos queda confiar en Je. We kunnen blijven vertrouwen op Hem in alle omstandigheden. Pessoal, eu me danke com minhas palavras bendicioné. Eu me le danke com eta Deus. Eu me le danke com nos prospera riba Je, nos po confiar em Je. Eu me le danke com eta bom de verdade para nós. E a palavra diz aqui que nós lo oferecemos a Deus. Nós lo oferecemos alabança. Nós lo damos nossa adoração. Pessoal, sobre vós e damos glória, ué. Alabe que tu lo qual que tem dembo. Eu me le danke.
proclameren, o Heer. Door alles heen, Jezus, wij geloven in U. Jezus, wij vertrouwen op U. Want Jezus, U bent Heer. U bent de Allerhoogste, o God. Er is niemand zoals U. Ik geloof U. Ik geloof in U. Ik geloof in U. Ik geloof U. Ik geloof U. Dus ik geloof in U. Ik geloof in U. Oh Dios, nunca nos lo dan pelear. Ik geloof U. Ik geloof in U. Ik geloof. Jezus, ik geloof in U. Ik geloof U. Ik geloof. Esta quiere dimbo Jesús. Esta quiere dimbo Jesús. Ik geloof. Dank U. Dus ik vertrouw op U. Ik vertrouw op U. Heer, ik vertrouw op U. Ik vertrouw op U. Ik vertrouw U. Ik vertrouw. Oh Señor, nos da confianza en vos. Dank U, mi Rey. Ik vertrouw op U. Ik vertrouw U, o Heer. Ik vertrouw. Dank U, Dios. Sí, mi Dios. Ik vertrouw. Sí, ik kan met U, Heer. Ik kan met U. Ik kan met U, Heer. Ik kan met. Oh Dios, comanza, nos te adoramos, oh Dios. Ik kan met U. Ik kan met U, Heer. Ik kan met. Wij aanbidden U, wij aanbidden U, oh God. Ik kan met U. Sí, mi Dios. Ik kan met. Oficial Jezus, ik geloof. Jezus, ik geloof in U. Jezus, ik vertrouw op U. En de reden dat ik leef, de reden dat ik zing, Jezus, ik geloof, oh Jezus, in U. Ik vertrouw op U, oh Heer. Jezus, ik vertrouw, oh Heer, op U. En de reden dat ik leef, reden dat ik zing, Jezus, ik geloof in U. Sí, Señor. Jezus, ik vertrouw. Wij vertrouwen op U. En de reden dat ik leef, de reden dat ik zing, bent U alleen. Aanbid met je eigen woorden. Adoreu en me inta. Dale gloria en me inta. De verdad Dios te digno. Aleluya. Una Dios de una adoración. Na bokas. In bokamer sinta. Lieve bokamer sinta. Als je op je bed ligt. Aan tafel waar je bent. In je woonkamer. Hef je handen op en aanbid hem. Geef hem alle glorie en alle ere.
Laten we hem samen verhogen vanochtend. Oh, nos te adoramos, Señor. Nos te alzamos, Dios. Nos te bendicionamos. Wij zegenen uw heilige naam, o Heer. Want u alleen bent waardig, o Heer. Oh, dank u, Senhor. Dank u, Senhor. Halleluja, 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 halleluja. Oh, sí, mi Dios. Nos te adoramos, Senhor. Nos dançamos, Senhor. Alça a mão em casa. Alça a mão em onda que botai do na Deus adoração ao emenda. Você está digno de alabança. Está digno de nossa adoração. En vanochtend maakt niet uit waar we zijn. Wij willen u aanbidden, Heer. We willen u verhogen. We willen uw naam groot maken, Vader. U bent goed. U bent trouw. U bent onze Vader. U bent die u bent. En we buigen voor u, Heer. De hemel en aarde buigt voor u. Uw schepping buigt zich voor u. Uw schepping die zingt in alle talen. Elke toon. De natuur, alles wat u geschapen heeft, aanbidt u, Heer. En wij aanbidden we u ook, Heer. Wij aanbidden u ook, Vader. U heeft ons geschapen, gecreëerd om u te aanbidden. U heeft ons handen gegeven, zodat we deze naar u kunnen verheffen. U heeft ons met een mond geschapen. Wij kunnen praten, zodat wij uw woorden kunnen spreken, Heer. Zodat wij het aan anderen kunnen vertellen. Hoe groot en hoe goed u bent, Heer. Vanochtend willen wij dit doen, Heer. We willen van uw goedheid zingen. We willen van uw goede tierenheid zingen, Vader. O saco melodia de adoração. Saco melodia de alabanza. Maak een melodie in je hart. Maar laat de melodie uit je hart door je mond naar buiten stromen. En laat het klinken, laat het luiden. Oh, halleluja. Halleluja, halleluja. Oh, laga den Turcas. Naar Rotterdam, naar Delft. De Kasne naar Den Haag. En de huizen in Beverwaard. IJsselmonde. Elk huis. Laat het woord van God. Laten wij allemaal samen God groot maken vanochtend. Laten we zijn naam verhogen. Maak een melodie van aanbidding. Een lofzang voor jouw Heer. Oh, yarabando robosa, yarabande. Roboshanda. Oh, yarabande. Oh, láganos salsa, nos voz y adorar, Señor. Adorar, Señor. Mas você está digno de ser alabado. E não tem nenhuma maneira de. Não tem nenhuma maneira nos Deus. A Deus glória.
Jezus. Blijf God aanbidden. Vandaag is het een andere dag, een andere soort aanbidding, een andere manier om God samen te aanbidden. In je huis, met je gezin. Of als je alleen bent, is het ook mooi. Gods tegenwoordigheid is daar met jou. Ook als je alleen in je kamer bent, kan je zijn tegenwoordigheid voelen. Hij is met ons. Overal waar we zijn. En dat terwijl we samen zingen, dat één geluid van aanbidding samen vanuit jouw huis, vanuit dit huis, vanuit de huizen in Delft, Den Haag, Omoord en overal, Vlissingen, Arnhem. Al die geluiden samen gaan naar boven, naar onze Vader. En als zijn hart geraakt wordt, dan raakt hij ons aan. En dan laat hij zijn zegen naar ons toestromen. Dus laten we onze handen heffen en hem aanbidden en hem groot maken. U alleen wil ik aanbidden, Vader. U alleen. Alles om mij heen vergeten.
ik op naar u, want u bent mijn Heer en mijn God. En mijn God, En mijn God, u mijn Heer. u mijn Heer. En mijn God, En mijn ik God, zeg u mijn Heer. u mijn Heer. En mijn God, En mijn u God, mijn Heer. u mijn Heer. En mijn God, En mijn God, sim, vamos ser juntos. u mijn Heer. Abota mi Senhor. En mijn God, En u bent mijn God. u mijn Heer. Halleluja. En mijn God, u mijn Heer. En mijn God, u mijn Heer. En mijn God, Mi Senhor e mi Deus. mi Señor y mi Dios, mi Señor y mi Dios, mi Señor y mi Dios, mi Señor. E mi Deus. Y mi Dios, Me siento más, mi Senhor e mi Deus. mi Señor, Oh, sim. y mi Dios, Mi Senhor. mi Señor, y mi Dios. O Tata, nós te amamos danki. Tata, danki, Senhor, com de verdade, nós por confia em Bom. E Tata, com tavo sonos que dona nossa adoração. Nenhum outro Deus, nabo sonos que buig e donabo, Senhor, tu reverência, tu alabança, oh Senhor. Tata, de verdade, oh meu Deus, tabo da nos Senhor, tabo da nos Deus, tabo da dono de nos vida, oh Senhor. Pessoal e meinta, nos que donabo honra, nos que donabo tu reverência, nos que donabo tu adoração, com forte profundidade em nosso coração, nos que expressamos nossa adoração, nos que pensamos como tá bom para nós, oh Senhor, tanta com maneira boa palavra da missa, por não importar, Senhor, a circunstância, tata pero que nós lo sigue pone nos confiança em abo. Tata com 1000 por caiba de nós, 10.000 na nos mandrete. Tata pero nos sa, Senhor, que cerca nós, Ele não chega. E tata sei nós tá queda declarar, e sei nós tá queda proclamar. Tata com a bota bom para nós lugar, para nós unam, para nós família, não, oh meu Deus. E tata danke o emeita, que nós entregamos nossa adoração. Tata danke, oh meu Deus. Tata com a bota proteger-nos. Tata conta de tu repés. A bota proteger-nos, oh meu Deus. Conta de tudo lo qual culanta. Tata conosco cobrir e guardar. Bom de sangue, Jesus a derramar na cruz e calvário. Tata danke, conosco porque da declarar. O abota nos Deus, nos Senhor. Abota nos Deus, nos turcos. Abota dono de nos vida. E recebi tu glória e mérito, oh Senhor. Recebi, Senhor, tu adoração. Mi Señor y mi Dios, mi Señor y mi Dios. Declarar e proclamar que te estamos, Mi Senhor. Señor Estamos Deus, estamos Rei. y mi Dios. Kulo ko no falta de nada. Kulo ko no Mi miedo de nada. Pasoteta cubo. En turcos. O danke, Senhor. Mi Señor Patanos Dios, nos Rei. y mi Dios. Oh, gloria, namador al Señor. Mi Señor y mi Dios, mi Señor.
nos agradecido, Dios. Dá-nos tema abundante, oh Deus. Dá-nos tema abundante que bota nos história fuerte, oh Deus. Ata danke que bota nos Deus. Danke que bota nos proteção, oh Deus. Ata danke que de verdade nos tem abo para yama riba de, oh Deus. Ata danke que nos tem abo para esconder cerca de, oh Deus. Ata bota mi proteção, oh Deus. Ata abo te sumbuta proteger-nos, oh Deus. Ata bota Deus grande, oh Deus. Ata bota Deus mais alto que o turcoso, oh Deus. Ata danke que nos tem abo, oh Deus. Ata o emeinta nos que alçar, oh Deus. Ata nos que bendicionar, nos que agradecer, nos que amar, danke que nos tem bom, Deus. Ata danke que nos tem esperança de abo, Deus. Danke que não te importa a situação, nos por amar riba, oh Deus. Ata danke que não te importa a situação, oh Deus. Ata nos saco, nos esperança da passada em abo, Deus. Ata danke que bote Deus é o impossível, oh Deus. Danke que bota proteger-nos, oh Deus. Danke que bota guarda-nos, oh Deus. Ata se alçar, se abendicionada em nome de Jesus. Santo me que agradecido e amado, danke, Senhor. Danke por mim aqui, Senhor. Danke que abota nos Deus, abota nos Senhor, nos Rei, Senhor. Danke que abota Deus Todo-Poderoso e Glorioso, Deus misericordioso, Senhor. Danke por favor e graça, Senhor. Danke por misericórdia que nos dura para sempre, Senhor. Tata para somos nós temos tempo abo, Senhor. Abo como nos bom Deus, Senhor. Abo que é onipotente, Senhor. Abo que é Deus fiel e justo, que Deus santo e Deus glorioso e misericordioso, Senhor. Tata derramado de bom chão e boa bendição para cada de nós, Senhor. Tata me te agradecido, Senhor, Tata. O assim aqui, Senhor, Tata. É palavra de abo, lo chega a cada de nós cá, Senhor, Tata. Nós lo receber de boa palavra, Senhor. Tata, e nós lo compreender. O tabota nos Rei, tabota nos Senhor, nos Salvador. Nós chamamos danke, Senhor, para cada de nós rumanos, Senhor, Tata, o está escutando. Danke nós chamamos para nós pastor, danke para nós rumanos, Senhor, Tata. Tu, Senhor, Tata, o está escutando no momento, aqui, Senhor. Que agradecido para somar, abota nos Deus, abota nos Rei, abota nos Senhor e Salvador, Senhor. Não tem nenhuma maneira boa, Senhor. Não tem nenhum como igualar, Senhor. Boa graça, e bom favor, bom amor, e bom unção, e boa bendição. Está que dá para sempre e para sempre. Me que agradecido e amado, danke para mim aqui. Danke por favor, Senhor. Danke por graça e danke por misericórdia. O dura para sempre e para sempre. Em o poderoso nome de Cristo Jesus. Amém. Mi Señor y mi Dios, mi Señor y mi Dios, mi Señor y mi Dios, mi Señor. Dios, amém. Dá-nos tema abundante, que abota no Senhor e abota nos Deus. Senhor, obviamente, nos talsa nos manan dilante de Vo. Nos talsa nos manan de nos casa, no caminho nos está. E nos está agradecido que abaduna nos dia aqui, Senhor. Que nos portar em boa presença. Na diferente lugar, pero unir em boa presença. Senhor, danke que segundo está adorado, a bota trazer paz, meio de calamidade, a bota dona-nos direção e bota dona-nos força renovar. Danke, Senhor Deus. Danke por servir aqui, Senhor.
Danke ku caminho daquele humano anta sinta. Vou mantenang e vou tocando e vou bendicionando, meu Deus. Senhor, avementa, bendicionar e família ng Senhor que está sinta junto, proclamando que abota ng Senhor e ng Deus. Desse sonos popisa, da abota nos Senhor e abota nos Deus. Bota nos refúgio, bota nos consuelo. Bota pronto auxílio em tempo de necessidade. Yahweh nos tem necessidade. É necessidade mais grande que nós temos. Tapa-nos, tempo presença. Tapa-nos, guarda e llenar com o Espírito. Percebe, meinta, llena-nos, oh Deus. Llena-nos, oh Deus. Alça a mão e diz, Senhor, llena-me. Diz, Senhor, llena-me. Caminha botar cinta. Caminha botar riba bocama. Diz, Senhor, llena-me com a presença. Llena-me com o Espírito Santo. Llena-me, Senhor. Llena-me, Jesus. Me tem mister de vós, Senhor. Me tem mister de vós, Senhor. Tata, llena-me, Yahweh. Llena-me, Yahweh, Senhor. Llena-me, Yahweh, Senhor. Com mais de vós Espírito. Mais de vós presença. Mais de vós chão, Senhor. Até nós aqui, Senhor. Nos alça nos manos, para nos guardo e llenar, para nos guardo saciar. Dor de vossa presença, dor de vosso Espírito Santo, meu Deus. Aleluia. Glória no nome de Jesus. Ata awe. Toca cada família. Toque muito nan. Toque muito nan, Senhor Deus. Que tem necessidade de vosso Espírito Santo. Aan, Heer, die in nood zijn van uw Heilige Geest. Toca, Senhor Deus. Heer, raak aan. Esnan ko ng coração anda quebrar. De mensen die een gebroken hart hebben, Heer. Toca nang, Senhor. Raak hun aan, Heer. Esnan ko ta cansai cargar. Degenen die moe zijn, Heer. Toca esnan, Senhor, quando ta miro salida mas. Heer, raak degenen aan, Heer, die een uitweg niet zien. Toca esnan, Senhor, que ta desesperar. Heer, raak degenen aan, Heer, die geen hoop meer hebben. Toca nang, Espírito Santo. Heer, raak hun aan, Heilige Geest. Esnan ko ng corpo ta malo. Degenen die ziek zijn. Esnan ko ta cansar. Degenen die moe zijn. Esnan ko ta cargar. Degenen die belast zijn. Toca nang. Raak hun aan. Awe, Senhor, com a Vandaag, presença. Heer, met uw tegenwoordigheid. De camina ko nanta. Waar ze ook zijn. Ministrar na ng necessidade na. Heer, raak hun aan volgens hun noden. Sí, Senhor. Kiko te impossível, Pabo. Er is niets onmogelijk voor u, Heer. Kiko te impossível, Pabo, Senhor. Er is niets onmogelijk voor u, Heer. Kiko te impossível, Pabo. Wat is onmogelijk voor u? Ay may tating mente nan di trouble. Vanochtend zijn gedachten met problemen. Hindi na ang kuta ting ansya. Mensen die in angst zijn. Pamotibo di noticia ko natin. Vanwege nieuws die ze hebben gehoord. Senhor, awet to ka nang. Vandaag, Heer, raak hun aan, Ikubo Heer. pas. Met uw vrede. Yena nang. Vul hen. Yena nang, Senhor. Vul hen, Heer. Kami na botade bokas bisa Senhor yenami. Waar u ook bent, zeg, Heer, vul Senhor, mij. yenami kubo pas. Zeg, Heer, vul mij met uw Yenami vrede. ku speranza, mi Vul mij met Dios. uw hoop, Heer. Yenami, Senhor. Heer, vul mij, Heer. Alça a mão e diz: Yenami, Hef je handen op en Senhor. zeg, Heer, vul mij. Mi mister di bo. Ik heb u nodig, Heer. Mi mister sabedoria, Senhor. Ik heb wijsheid nodig, Heer. Mi mister compreendimento, Senhor. Heer, ik heb begrip nodig. Mi mister di discernimento. Heer, ik heb onderscheidingsvermogen nodig. Yenami, Senhor. Vul mij, Heer. Alça a mão e diz: com as Hef uw handen palavras. op en zeg het in je Yenami, eigen Senhor. woorden. Vul mij, Heer. Yenami, Senhor. Vul mij, Heer. Yenami, Senhor. Vul mij, Heer. Oh, sim, mi Dios, llena-nos, oh, Senhor. Vul ons, Heer, vandaag. Nós tínhamos sido tanto, meu
mistério de você. We hebben u zo nodig, Heer. Este mistério de você. Wij hebben u nodig, Heer. A palavra diz: Uw woord zegt, es como este sabedoria le que pedimos degene die wijsheid nodig hebben, laten we ze aan u e vragen. abo tá dando na nós. Ora nós En u pedimos. zal het geven als wij het vragen. Awe nós meste sabedoria. Vandaag hebben wij wijsheid nodig. Pedia Yahweh. Voor de dag van vandaag. De tempo Yahweh. Voor de tijd van vandaag. Nós mester de sabedoria. Wij hebben uw wijsheid E nós tá nodig. bem cerca vos, En Senhor. wij komen bij u, E Heer. nós tá pedimos. En wij vragen u, Tu na nós. geef ons Awe, Senhor. vandaag, Heer, É pão de cada dia. brood van elke dag. Awe ta sabedoria nós mester. We hebben vandaag wijsheid nodig. Nós mester boguiança, We Espírito hebben Santo. uw richting nodig. Tu na nós sabe nos pão de cada dia. Geef ons de brood die we nodig hebben vandaag. Cada casti mester pão de cada dia we meinta. Elke huis heeft een brood van de Cada dag família nodig. mester de pão de cada dia. Elke familie, elk huis heeft een brood van de dag Senhor, nodig. tu na cada nam pão de cada dia, Heer, geef Awe. elk huis een brood van vandaag. Tu nestan puti mester de sanação. Heer, geef degene die genezing É nodig pão hebben. de sanação. Heer, het brood van genezing. Esnan ku mester força. Degene die kracht nodig Tu na nang hebben. é pão ku dat na Geef força. hun het brood die kracht Tu geeft. na nós, Awe, nos pão de cada Geef ons dia. vandaag de brood van elke dag. E Senhor, livra-nos de tua maldade. Heer, en maak ons vrij van elke kwaad. Livra-nos de tua maldade que está bem Bevrijd rondonanos. ons van het kwade wat ons omringt. E maldade que está por atacar-nos e Het baixa nossa kwade wat mão. ons komt te vernielen. Awe, livra-nos de tua maldade. Bevrijd ons van het kwade. Senhor, Heer. rondonanos com o amor. Omring ons met uw liefde. Rondonanos com a proteção. Omring ons met uw bescherming. Rondonanos ao Senhor. Omring ons vandaag, Em Heer. nome de Jesus. In de naam van Jezus. Aleluia. Amém. Caminho botar. Waar je ook bent. Como família. Met je familie. Tem man, de boiunan, vou casar. Hou elkaars handen vast van je echtgenoot, je kinderen. Se botar junto com o román, tem man de bo román. Als je met je broer of zus bent, hou zijn of haar hand Se vast. botar boço, Als je in je eentje bent, tem man de altíssimo. hou de hand vast van de Alça a mão na Allerhoogste. lária Hef je handen omhoog e dona Deus glória. en geef God de glorie. Pero abo que junto com a família, Maar jij die met je familie bent, abo que junto com o boiunan, als je met je kinderen é bent, momento que tu ma tempo e a oração para neem deze tijd en bid voor hun. tem na manhã a oração para Hou hun handen vast en bid voor hun. tem bocas, In je huis, boa família. met je Tu familie. me tempo e ora para a família. Neem de tijd en bid voor je Declarar familie. bendição de boiunan, Proclameer zegen op je kinderen. declarar bendição de boa casar, Proclameer zegen op je echtgenoot. declarar bendição de bocas. Proclameer zegen in je huis. Mana, concorda Deus sua palavra, we me inte van a oração.
de Laten we acuerdo Gods con su woord palabra. onthouden en bidden naar zijn woord. Y van a declarar su palabra y van a En declareer zijn woord op ons leven. Cuyo arma forma contra nós Dat não geen prosperar. wapen tegen ons gericht Tu succes lenga zal colanta hebben. contra nós de julgamento nós está condenado. Elke tong tegen ons in oordeel Nós tamara tu poder de bestrijden wij escuridão. tegen anderen. Nós tamara tu ataque de inferno contra una de Dios. Alça a voz e declarar. Hef E je dia stem maleza na quando tinha o povo egípcio en não no declareer dat nós. niks van de ziekte van de Egyptenaren op ons zal Sanação komen. nos porchão. Genezing in onze poort. Deus está conosco. God is met E ons. se está conosco, En als hij met ons quem is, porta contra wie nós? kan tegen ons zijn? Oh Deus está rondonando-nos. O God omringt Eta ons. nos escudo diante e para trás. Hij is onze schild voor en achter ons. Maneira de rondonar Jerusalém com cero. Net als hij Jeruzalem Assim omringt neta met rondones na que bergen. estima. Zo omringt hij degene die Desse hem awe. liefhebben. Nós está declarar. Vandaag declareren wij, Jesus que viva, pode proteção de Altíssimo. degene die woont, Lo permanecer Onder de em sombra Allerhoogste. de Todo-Poderoso. zal verblijven in de schaduw van de Nós lo visa, Allermachtige. Senhor, Wij zullen zeggen, Heer, mi Deus, mijn God, mi refúgio. mijn schuilplaats, forte. mijn fort. Tem bom me esconde. In u zal ik schuilen. Ah, bota mi lugar de esconde. U bent mijn schuilplaats. Bota mi refúgio. U bent mijn schuilplaats. Mi refúgio. Da abo, Senhor. U bent mijn schuilplaats. Cerca bo Bij nos que u esconde. willen wij schuilen. Tabo sopo libra nos. U alleen kan ons E bevrijden. outro. Niemand anders. Nada outro. Niks anders. Pensei, ave da cerca bo nos também. Daarom komen wij bij u. A mim se me que esconde. Me que esconde cerca vos, tira tu mi cargana, Abota mi torrent fuerte. aborta mi torre fuerte, pa mi haya protección, mi refugio, aborta. Mi refúgio. Mi refugio aborda, Mi que esconde. mi que esconde cerca vos, Tira tur mi carga na. tira tu mi cargana, Abota mi torrent fuerte. aborda mi torre fuerte, pa mi haya protección, mi refugio aborda, Mi refúgio abota. mi refugio aborda. Dormivo gracia. Dormivo gracia, mi poraya forza. Temo presencia. Tengo presencia, mi talla E paz. junto cubo. Y junto cubo Nada lo pasa. nada lo pasa a mí. O manan lo move. Oh, mana lo movedor de mi fe. Dormivo gracia. Pa missão me amar. Dormivo gracia, mi poraya forza. Temo presencia. Tengo presencia, mi talla E paz. junto cubo nada lo pasa. Y junto cubo nada lo pasa a mí. O manan lo move. Oh, mana lo movedor de mi fe. Temor. Se o manan lo move. Oh, mana lo movedor de mi fe. Temor. O manan lo move, oh Deus. Oh, mana lo movedor de mi fe. Temor. Sim, Senhor. Tata awe. Nós te amamos, danke, Senhor. Conosco por ti é confiança e é convicção. Que o manan tá move, Senhor. We willen u danken, Heer.
Wij geloven, we vertrouwen. Maar we hebben de zekerheid, Vader, dat u in onze situaties in actie zal komen. U beweegt in het midden van onze situaties. Mi que esconde cerca a vos, sos, Señor. Tira tu mi carga. Amém. Ainda tiramos carga na riba, Jesus. Passou, eta nos forte, eta nos torna fuerte. Mi refugio. Você aqui me dá contento, bem? Weet je waarom ik blij ben? Passou, tem lugar comigo para Want esconder. ik heb een plaats waar ik kan gaan schuilen. Tem momento aqui, In deze tijd tem país na cuta de zijn desesperação, er landen zonder hoop, tem caos, in chaos. pero nós cuta ayunan de Deus, Maar wij als kinderen Gods tem a paz de Deus. hebben de vrede van de Heer. Nós tem lugar para nós por We hebben esconder. een plaats waar we kunnen gaan schuilen. Tem Cristo Jesus. In Jezus Tem Christus. Deus. In God. Nós estás guardar, tem Cristo Jesus. Wij zijn beschermd in Jezus In Deus. Christus. In God. Nós tem segurança aqui. Wij hebben deze zekerheid. O com a comissão trabalho de nós. Dat degene die de werk in ons is begonnen, Eta perfeccionei. zal het ook volmaken. Ando seja que nós viva, En waar we ook leven, of que nós muri, of als we doodgaan, nós vida da de Cristo. ons leven is van Que Jezus. paz em nós tem. Die vrede hebben wij. Que vida que nós tem aqui Dat na het terra, leven die we hebben op deze da aarde, temporal. het is tijdelijk. É sofrimento na riba terra, Waar we ook doorheen gaan, é sofrimento riba terra da Het lijden. costa, é da traz glória mais grande. het lijden brengt een grotere heerlijkheid. Nós dia lo tá cerca nos Deus. Op één dag zullen we bij onze Heer zijn. Camina lo no tem sofrimento mais. Waar er geen lijden zal Lo no zijn. tem morto mais. Er zal geen dood meer Lo no tem heersen. coronavírus mais. Er zal geen coronavirus Lo no meer tem zijn. ebola mais. Er zal geen ebola Lo meer no tem zijn. SARS. Er zal geen SARS Lo no meer tem zijn. sende paga. Er zal geen No waterpokken tem meer zijn. quentura mais. Er zal geen koorts Pero meer nós zijn. tudo tá com nos manan Maar we alçar. zullen met onze Pensei handen caminho botar opgaan. dentro casa. Waar je ook bent in Alça je o huis. manan. Hef je E handen começa a op. glorificar En Deus. begin God de glorie te Chamando geven. danke. Dank hem. Dia nós lo topé. Dat we op een dag hem Dia zullen nós lo zien. tá junto com ele. Op een dag zullen we samen Pa zijn. sempre adorar. Voor eeuwig hem aanbidden. Glória. Alça a voz. Hef je stem op. Olha que nós adoremos. Laten wij hem aanbidden. Alça a voz. E adorei, humana. A botar mi torre fuerte. A botar mi torre fuerte, pa' mi haya protección, mi refugio. Dice, a botar mi torre fuerte. A botar mi torre fuerte, pa' mi haya protección, mi refugio. Mi refugio a botar, Señor. Mi refugio a botar. No digo gracias. No digo gracia, mi foraya forza. Demo presencia. Demo presencia, Nos di paz. mi playa paz. Y junto con nada lo pasamos. Y junto cubo nada Sí. lo pasami. Humanan lo move. Humana lo movedor di Oh, mami, se eu viver. mais humana. Tempo. Dor de gracia. Dor di gracia. Ah, eu recebi força. Recebi força. Recebi paz. Caminha com botar. Presencia, mi
alabanza de Geef Bocas. Jezus lof Doe in een je aplauso huis. de alabanza. Geef een klap van aanbidding. Aplaudina, Señor. Y Klap dice, voor de Señor, Heere dank en dank hem. La que tú rende. Laat Doe a Dios de iedereen alabanza. God de Que lof en merece. prijs geven die hij waard is. Aleluya. Halleluja. Gloria a Jesús. Tato, nos te llamamos, dank. Wij danken u, Heer. Dank je voor uw presentie. Dank u Señor. voor uw tegenwoordigheid. Dank je voor uw Espíritu Santo. Dank u voor uw Heilige Geest. Dank je voor uw palabra. Dank u dat uw woord, Segundo está abre uw palabra, terwijl wij uw woord openen, nos está en sabiduría. wij zullen wijsheid ontvangen. Camina botada en bocas. Waar je ook bent in je huis. Dice Señor Jesús. Zeg, Heer Jezus, Awe, vandaag papia kumi. spreek tot mij Door die uw palabra. door uw woord. Transformami. Verander mij Door die uw palabra. door uw woord. Librami. Bevrijd mij Door die uw palabra. door uw woord. Sanami. Genees Door mij die uw palabra. door uw woord. Tunami direction. Geef mij richting De uw palabra. in uw woord. En in nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Amen. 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 Bendicionar Bruman den cas. Zegen je broeder of Assim nós zus in estamos huis. aqui, irmã Monique. Zo zeggen wij het. Roman Juni, Deus bendicionamos. Todos Romanos na casa. Al onze broeders en zusters thuis. Brother Blackman. Kuda na Amsterdam. Broeder Blackman die in Amsterdam is. E turnos Romanos na diferentes lugares. En al onze broer en zussen Roman op diverse Adino. plaatsen. Broeder Roman Adino. Austria. Janormi com sua família. Roland e família. Da Elisa, família Quarton. Turnos Romanos. Al onze Juriel. broers en Virucia zussen. Cuas. Suzette Martina. Família de Jong. Deus bendicionar na tour. God zegen hun Nós allemaal. bendicionamos em nome de Jesus. Wij zegen jullie in de naam van Nós estamos contentes Jezus. que você está junto Wij conosco. zijn blij dat jullie met ons zijn. Família Cecília, Roman Ludesca, com Mark, com Anjunan, a família completa seja bendicionada. De hele familie wees Roman gezegend. Solimar e Rodi, Jani Saintje. En nós te bendicionamos em tour. Wij zegen jullie allemaal. Família Cecília na Oord também. Roman Henko, Angelique, Timothy, Kirsten, was een tour. Na mi bisa tour in nombre na mi lupi dan jong. Ik ga alle namen opnoemen om hun allemaal niet te vergeten. Ik wil jullie zegenen. Brunken, Marivi Brunken, Ruth Lucas, Jerusha Latina, Rina Maduro, Ellie Cecile, Mirugia Malasia, Monique Gulu, Gisela Leitu, Rutsela Abot, Arnash Petrus, hey, kom, Deus bendicionado. God zegen je. Josefina Severino de Rocha, Deus bendicionar uma Josefina, Jani Martina, Wilfred Blackman, Peter van der Mark, Leska Senchi, Mashopi number mes, Veel namen. Maricela Mutweel, maar Ralph Peters, Solange Peters, Deus bendicionamos na God ricamente. zegen jullie rijkelijk. Amen, amen. Elimar Manuela, tudo romano que está na casa. Alle broers en zussen die thuis zijn. Ah, we doen outro soorten de serviço. Vandaag is het een ander soort dienst. Serviço na bocas. Een dienst in jouw huis. Caminho botar junto com a família. Waar je met je familie kan zijn. Of se botar bibo bosso. Of als je alleen woont. Nós está encorajamos nang Wij bemoedigen jullie compartilhar el link com turbos na família na het link te delen met je familie en degene naast jullie. Romali Sandra Clotida também Deus bendicionava com Yuna, God família zegen completa. met je kinderen en je hele familie. Nós estamos mais contentes mesmo com bastante junto We conosco. zijn heel blij dat jullie met ons Família zijn. Melfort também tem. No rabia, no rabia comida tu met tempo aqui. Niet boos zijn dat ik Mas de tijd neem. essa aqui é outro serviço. Het is een ander soort dienst. Cibernético. Serviço virtual. Het is een virtuele dienst. Anterior nós que doen reconhecimento natural humana que En está we junto willen conosco. iedereen die meekijkt met ons is erkenning Roman geven. Wafa, Ana Beaumont, Laika Guerrero, Morena, na família completo. Roman Sheldon. Nós te bendicionamos na tour. Deus bendicionamos na. God zegen jullie. Wak, bostan pora drumi, que de drumi den kamer, pero Jullie konden kiezen om te blijven slapen, Atlanta, maar jullie zijn wakker geworden. join us. Jullie zijn samen met ons. Bostan te fiel lang.
Jullie zijn de trouwelingen. Nós te fiel lang, amen. Wij zijn de trouwelingen. Den tempo bom of den tempo malo. In de goede of slechte Seja tijden. nós tá na casa of nós tá aqui na. Thuis zijnde of hier zijnde. Nós tá em presença de Deus. Wij zijn junto. in de tegenwoordigheid van God samen. Aleluia. Wacht dat iemand zegt, Mr. Benjona, Marianela Gerard. Deus bendicionado também, Roma Marianela. God zegen je. Roman Charinet Martinez, Deus bendicionado Charinet. Amen. Amen. Deus bendicionado Santur. God zegen jullie allemaal. Deus bendicionado Wesley permite que sua família completa que está junto conosco. Aleluia. Deus bendicionado Nancy Reuter. God zegen, bendição. Família Merencia na Jama, na Gama, Shureti, Quina, Gigi, Avery. Deus bendicionado inteiro por sua família God zegen jullie completa. hele familie. Dankie para estar Dank junto u wel conosco om e samen met ons alabando te zijn. Deus junto Om conosco. samen God te loven. Amém. Amen. Nós estamos contentos. Wij zijn blij. Nós estamos bij de palavra We gaan in het woord. e que pensava nós estamos bij de palavra cortico. We gaan heel kort in het woord. Nós estamos bij de palavra de encorajamento. Dan gaan we een woord van bemoediging Direction. geven. Een richting. Depois de sei nós temos a palavra para Dr. Frei. Daarna wordt het woord gegeven aan dokter Vrij. Quando vai dar nós alguma informação. Dat ons wat informatie zal geven. Então também como por se botin pergunta eu vou fazer pergunta. En als je vragen hebt, kan je die vragen stellen. Para Dr. Frei. Voor dokter Vrij. Nós estamos conscientes que nós de tempo trabalhoso. We weten dat we in een moeilijke periode zitten. E nós estamos contentes que de forma aqui toch. En we zijn blij dat we toch op deze Nós manier podemos adorar Deus junto conosco. samen met jullie God konden aanbidden. A presença de Deus está aqui dentro, Romana. Gods tegenwoordigheid is hier. Mas senti ele, me saque tá aqui Ik voel het, ik weet dat hij er hier is. Então, minha confiança tá que ela passa door die camera. En mijn geloof is dat het door de camera heen Tem gaat, internet. door de internet heen E gaat entra op casa. en tot bij jou Nós thuis sabe Deus, aankomt. Deus me tem internet. God heeft geen internet Deus nodig. me tem abodes. God heeft jou Me tem nodig. seguro. Dus ik weet het O zeker. segundo botava a halsa bomang e canta. Toen je aan het zingen was, God aan het aanbidden was, Ela bini e ela manifesta Dat sua hij- mes bocas. zich manifesteerde in jouw Me tem huis. seguro que Deus a movimento Ik de weet bobida. zeker dat God in jouw leven heeft Mas ela move se caminho de minha vida. gemanifesteerd. Want hij heeft het ook in mijn leven gedaan. Me que doen a minha ofrenda, we me inta, Ik wil mijn offer geven, mijn tiende geven vanochtend. Nós doen em Deus. Tata nós temos danki, tata danki conosco por tinha privilégio de entregar, Senhor, tudo o qual abo mês aduna na nós, conosco por entregar, Senhor, essa quebec como uma ofrenda, como nossa adoração na abo, o Senhor. Tata danki conosco por bendicionar, Senhor, para taba bendicionar-nos. E tata nós sa, Senhor, que ora nos entregar, Senhor, na abo back. Abo lo proteger, Senhor, nos propriedade nang. Abo lo guarda, Senhor, de nos cas nang. Abo lo guarda de nos bienes nang. E tata danki, Senhor, que nos sa, Senhor, que devorador lo não chega, Senhor, na nos casa, não chega na nos propriedade, para abo o Espírito Santo lo para como guardia inana. Tata danki, Senhor, que cada quaduna, Senhor, na abo, na bohogar, na bocas, pa bomangazina na loting, oh meu Deus. Tata ko abo ta guarda de na bendicionana, prosperana, Senhor, que nunca na lo falta de nada, que na lo prosperar de na saúde, que na lo prosperar, oh meu Deus, espiritualmente, pero na lo prosperar também de na finanças. Tata danki, Senhor, que sempre vai na loting, que na lo te cabeça e na lo no te rabo, que na lo ta riba e nunca na lo ta bau. Esse nos queda declarar e tata danki. Danki nos ta bendicionado de nome de Jesus. Danki, Senhor. Amém. Amém, amém, amém. Eu vou sentir livre e passa para dona na Deus. Sim. Voel je vrij om aan God te geven. A homem já como está se eficaz. Ik weet niet hoe je dat doet Pero thuis, aqui rato nós lo papi já sei. maar straks gaan we daarover Nós trabalhamos praten. em palavra, nós trabalhamos mesora. We gaan meteen in het woord. Escritura Jawe. Dank je Romana que acompanha-nos. Dank je na Janine, Jordi, Seinit, Chantei, Ragia, Whitney, Jesuel, Jermael, Nadia, Amira. Toen is Romana Monique também que está aqui na onde Dank voor de broers en zusters die samen met ons zijn hier. Romana que está ajudando e Dat zijn haciendo. alle broers en zussen die aan het helpen zijn. Oh ja, ik was vergeten. Ja. Dit zijn alle broeders die ons vanochtend hebben geholpen om dit voor jullie alles te regelen. En vooral de mediateam, of de helft van de mediateam die hier is. Zodat jullie thuis
kunnen aanbidden en thuis kunnen luisteren naar het woord. En dat wij samen de Heer groot kunnen maken en toch contact met elkaar kunnen blijven houden in dit periode van pestilentie. Ja, dat is een oud woord, maar pestilentie. Pestilentia betekent dodelijke virus. Ja, een ziekte, een dodelijke ziekte, virus die rondgaat en die zeer besmettelijk is. En dingen periode in ons staan. In die periode zijn we. Pero nos kutayonan di Dios. Maar wij als kinderen Gods Nos toti miedo. hebben geen vrees. Nos awardo. Bosaki que te cos. Weet je wat het is? Si bosa fei trampan kita be passa. Als je van tevoren weet wat er gaat gebeuren, Ese te pone que bota preparar y bonoti miedo. dan ga je voorbereiden en dan ben je niet bang. Boti miedo di lo qual bonosa. Je bent bang voor het onwetende. Ora luz te paga. Als het licht uit Ta is, suku. is het donker Botaya miedo. en dan word je bang. Paso bonosa kiko tindeng escuridad. Want je weet niet wat er in het donker is. Anto ora bonosa eta donabo miedo. En omdat je het niet weet, krijg je angst. Pero ora tin luz. Maar als er licht is, E mesmo sala que ta suku. diezelfde zaal dat donker Bota is, mira bon. kan je goed zien Y bonoti miedo. en dan ben je ook niet bang. Miedo timbiata paso bonosa. Angst is omdat je het niet weet. Pero ora bosa. Maar als je het weet, Bonota supposed ti miedo. dan hoor je geen angst te Pensei hebben. Jesus abisa fei trampan kita be passa. Daarom heeft Jezus van tevoren gezegd wat er gaat gebeuren. Hasta cu su morte la bisa na fei trampan kita be passa. Ook voor zijn dood heeft hij van tevoren daarover Pasu gesproken. disciple na porta bata sa fei trampan. Zodat zijn discipelen van tevoren zouden weten. Ipanang no ti miedo. Zodat ze geen angst zullen hebben. Ta pensei la bisa no sta me fei trampan ki lo passa de ultimo Daarom tempo. heeft hij ook tegen ons gezegd van tevoren wat er in de laatste tijd gaat In gebeuren. Mateo 24, In Matthäus in 24 Lucas 21. en Lucas Ito 21 doon na een explicação de ultimo tempo kita be passa. geeft hij een uitleg van de einde der tijden. Ando ora bosa kita be passa. En als je weet wat er gaat gebeuren, Ore kos passa. als het gebeurt, Bosaki kita. je weet al wat het Ando is. dorko bosaki kita. En omdat je weet wat het is, Bonoti miedo. dan ben je niet bang. Bisa minoti miedo di nada. Zeg, ik ben voor niets bang, Paso ba Senhor takumi. want God is met mij. Amen. Amen. Nós posere e canal ng di outro mic ng gudoting mesteta abri. Que men di Dios ta kunos, God is met ons. e siya ta kunos, En als hij met ons quem is, porta contra nós. wie kan er tegen ons zijn? E não tanificar, Dat betekent niet kunos ta bebiba pa loco. dat wij zomaar gaan leven. No te sei tanificar. Dat betekent het niet. En tanificar kunos ta bebiba rukeloos. Ook niet dat we roekeloos gaan E leven. tanificar simplesmente kunos no tem medo. Het betekent dat we geen angst hebben. Ito yung papi awe mainta e esa que tu mensaje ku mahanya fei 12 man pasa. Vandaag ga ik het hebben over een boodschap die ik 2 weken geleden heb ontvangen. Kiko ta pasa ora bota guardando. Wat gebeurt er als je aan het wachten bent? Kiko ta pasa ora bo cansa di guarda. Wat gebeurt er als je moe wordt van het Kiko ta wachten? pasa ora bo guarda mucho largo. Wat gebeurt er als je te lang wacht? Ito ba tawag cortico bito jis bay Het zal encorajado. heel kort zijn, ik zal je alleen bemoedigen. 2, 3 man pasa Dios sa papi cosa que Vanaf kumi. 2, 3 weken geleden heeft God dit tegen mij Ela gezegd. bisa mi kiko ta pasa si bo cansa di guarda. God zei, wat gebeurt er als je moe wordt van het Como ta wachten? comportabo mes ora bo cansa di Hoe guarda. ga je je gedragen als je moe wordt van het wachten? Kiko bota asi. Wat ga je doen? Anto mabay corda riba dia ku ami abay casamento. En ik moest mij herinneren aan een tijd toen ik naar een huwelijksfeest ben gegaan. Oh, piahin pasa. Veel jaren geleden. Anto nos tour taba ta bistine casamento. En we waren allemaal gekleed bij de huwelijksfeest. E bruidegom taba ta te. De bruidegom was er. E hendenang De mensen waren er. tour taba ta reunião caminda. Ze waren samen in één. Nos taba ta contento. We waren blij. Nos topa outro. We hebben elkaar ontmoet. Nós está feliz, passou também ter fiesta de casamento. We waren blij omdat er een bruiloft zal zijn. E muita nanta cora bebim. De kinderen renden heen en weer. E bruidsmeisjes nanta conversar De bruidsmeisjes waren aan het praten. com o inteiro processo de freimento de pareja vai. Hoe het hele proces van verkering van het paar Com ging. leuk nanta junto. Hoe leuk ze samen met elkaar Com zijn. greite casamento de beitawe. Hoe fijn de bruiloft zal Nós zijn. estava piando de auto nampa for parar de We curar. waren aan het praten over de auto's buiten in de Nós estava tuin. a ter momento de alegria. Het was een tijd van blijdschap. Nós estava a contento. We waren blij. Te hora que meia hora passa e hora a chega que bruid Toen- mistera chega então chega. En pas tot en met half uur later dat de bruid niet kwam opdagen. Hora passa 1 uur ging voorbij. e bruid não chega. De bruid was er nog steeds niet.
hora e meia passa, 1,5 uur ging over. a bruid não De chega. bruid was er nog steeds niet. 2 horas a passa, Romanang. 2 uur. E nós turtinang, En we waren allemaal daar. e a bruid não chega. En de bruid kwam niet opdagen. Pestut posali. Zodat de stoet naar voren zou kunnen gaan. Pestut po começar a correr bem crunch. Zodat de stoet naar de gemeente zou kunnen gaan. A bruid não chega. De bruid kwam niet. Kiko a passa. Wat gebeurde er? Nós estava a conversar de bonita verkering. We waren aan het praten over de mooie verkering. Nós turtava a outra zupanha com net nossa queda. We keken elkaar aan hoe mooi we waren gekleed. Com bonita nos cabelo tava tá muito mooi na vooral. Vooral de dames, hoe mooi hun haren waren. Nós estava a papi de com great coisa que daí tá. Hoe mooi het zou zijn. E depois nós começa a papi bonta que hora é mooi que tá chegando. En toen begonnen we te klagen, wanneer komt de Tá bruid que coi dan? bruasa que tanto. Wat is dit voor? É muito nang que o cargarente. De É ringerdragers bruidsmeisje, que bruidsjongen De nang muito chiquito bruidsmeisjes, nang. A jongens. começa a lastra bau. gingen op de grond Na spelen. começa a correr den cura. Ze gingen in de tuin rennen. Anto na corsau é cura no de backstain. En op Curaçao is de tuin niet van A baksteen. terra rumhanang. Het is gewoon aarde. Tour é paia nang bonita a Xuxa. Dus al de mooie kleding werd vuil. E ainda na começa a partir com o bebê para muito nang pocinta. De mensen gingen maar drinken uitdelen voor de kinderen, zodat E ze konden limonada nang zitten. coraba, xeribe paia nang. De rode frisdrank. Ante limonada Ging corado op en na neer. mais energia. En die gaf hen meer energie Pasigi corre. om te blijven E rennen. sigue Xuxa nang paia. En om hun kleding weer vuil te maken. Dat is caos completo. Het was een hele chaos. Caos completo. Het was een hele chaos. Tu cosa brua. Alles was in de war. E enfoque aqui tá for de boniteza de matrimônio De focus was van het mooie van de bruiloft. e ela vai riba papiamento negativo En ging op een negatieve de lo qual tá sucedendo. sprak over wat er gebeurde. Kiko abota assim. Wat ga je doen Dan tem abota espera. als je aan het wachten bent Riba Cristo subinida. op Jezus' komst? Com abota comportabo mes. Hoe gedraag je je Dan tem abota guarda. terwijl je wacht? Paso Cristo não bem ainda. Want Jezus is nog niet Ela teruggekomen. priminti que tá na caminho. Hij heeft beloofd dat hij onderweg Pero is. não sabe quanto hora tá chega. Maar hij zei niet wanneer hij zal komen. Abota me começa a lora bau den lodo. Ben je ook in de tuin in de aarde gaan spelen? Abota me começa a murmurar. Ben je ook gaan klagen? Abota me começa a picar. Ben je ook met zonde gaan Abota spelen? me começa a bisa ja. Heb je ook gezegd ja? Ma bira cristiano, pero é que não nada dem para mim. Ik ben christen, maar dit is niks voor mij. Na primintigo Cristo lobin. Ze hebben beloofd dat Jezus zal komen. Coronavirus sabim promego Cristo. Coronavirus is eerder dan Jezus Bom, gekomen. paso bom lesa bo Bible. Dan heb je je Bijbel niet gelezen. Coronavirus tá anúncio de Cristo. Coronavirus is de aankondiging van Jezus. Está anunciando Jesus está na Hij caminho. kondigt aan, Jezus is onderweg. Pero pestan que tá bobo e não tá compreender. Maar voor degenen die dom zijn en die het niet É um begrijpen, momento de pânico e ansia. is het een moment van paniek en angst. Pero Romana, Maar broers en zussen, como você quer nós te chelo? hoe dachten jullie dat we bij de hemel kunnen komen? Ah, nós temos muri. We moeten doodgaan. Parte de nós tem muri. Een paar van ons moeten E sterven. sabe, bom gusta muri. Ik o weet, no je houdt que niet muri. van sterven, je wil niet sterven. Pero como vai querer você chelo? Maar hoe denk je dat je in de hemel zou komen? Não tem avião que vai chelo. Er is geen directe vlucht naar de hemel. O ene se muri para chelo. Iemand moet doodgaan om naar de Anto hemel te gaan. tinkulo no muri. En sommigen zullen ook niet doodgaan. Pero tinkulo muri. Maar er zullen zijn mensen die Em ook todo sterven. caso, me que bisabo. Hoe dan ook, ik wil je Bom zeggen, necessar é señal de tempo je aqui. moet weten wat de signalen zijn van de einde der tijden. Bom necessar que mas que é bruidegom tá tardando para bini. Je moet weten als de bruidegom zijn tijd neemt om te komen. Nós que tá yunan de Deus, Wij als kinderen Gods tenho que da comportar-nos de tal maneira moeten wij zodanig gedragen que nos pai nanta que da neti, dat onze kleding mooi, que nos comportação tá que da ons neti, gedrag mooi blijft, sem mancha, zonder vuil, sem ploi, zonder sem nada breuken, parecido. zonder iets dergelijks. Nós temos que seguir assim, lo qual nós temos quase. We moeten blijven gedragen zoals het moet. Banding Mateo capítulo 25, Matthäus e 25. bang lesa e história aqui nanang kutinski bi. We gaan het verhaal Mateo lezen in capítulo Matthäus 25. Matthäus 25. Se botin bo Bible, Als je je Bijbel apriena hebt, Mateo capítulo 25, então se botin ne bisa amen, als je je Bijbel hebt in Matthäus 25, of man no zeg app amen. bisa amen via Of app. stuur een app met amen. Ah, te prometo serviço que botin mag usar bo app durante o serviço. Vandaag is de eerste dienst dat je je app mag gebruiken tijdens de dienst. E essa semana que botin mag usar bo app durante o serviço. En de komende diensten ook.
Botinge parabola die Dios birging nang? Heb je de gelijkenis van de Zie niet, heb je het? maagden? Heb je het? Matthäus hoofdstuk 25. Amen. Roman Natalie bisa amen. Morena bisa amen. Grant, Roman Grant bendición. Amen. Roman Thaisa, amen. Roman Gilmar Braselli. Tremendo, tremendo. Jordani, Lichtenberg, Merari, Merdit Henriquez. Amen. Ture amen adelantando. Gloria a Dios. Tung serviço virtual. Het is een virtuele dienst. Amen. Sharinet, Mirugia Martijn, Lisandra, Timothy, Suzette, Nikisha, Flavio, Aimee, Nelus, que telefoon apaga. Mucho Telefoon amen. is Hey uit. Tim, je bent er ook. Maar Anthony Troina, Rachel Martina, Michnella, Janormi, amen. Ximena, adoptie, amen. Nós também lemos Mateus capítulo 25, We gaan Matthäus 25 vem lezen versículo 1 até 3. vanaf vers 1 tot en met 13. Amen. Gelijkenissen van Jezus. Het koninkrijk van de hemelen kan vergeleken worden met 10 bruidsmeisjes die de bruidegom tegemoet gingen. Zij namen hun olielampen mee. 5 van hen waren dom en de andere 5 waren verstandig. De 5 domme bruidsmeisjes namen wel hun lampen mee, maar geen extra olie. Maar de 5 verstandigen namen wel extra olie mee. Toen de bruidegom maar niet kon opdagen, maakten de meisjes het zich gemakkelijk en vielen ze allemaal in slaap. Midden in de nacht schrokken ze wakker doordat er geroepen werd: daar komt de bruidegom, ga hem tegemoet. Alle meisjes stonden op en maakten hun olielampen in orde. De domme meisjes vroegen de anderen om wat olie, omdat hun lampen uitgingen. Maar de verstandige meisjes antwoordden: wij hebben niet genoeg voor ons allemaal. Jullie kunnen beter naar de winkel gaan en zelf olie kopen. Terwijl de domme meisjes vlug naar de winkel gingen, kwam de bruidegom. Hij nam de bruidsmeisjes die klaar waren mee naar de bruiloft en deed de deur dicht. Later kwamen de domme meisjes ook, maar zij konden er niet meer in. Heer, riepen ze, Heer, laat ons ook erin. De bruidegom riep terug: ga weg, ik ken jullie niet. Wees daarom waakzaam, want u weet niet op welk moment ik terugkom. E parabola aqui, Dit gelijkenis tá dando nos hopi, coisas que nós pocinha foi je. geeft ons veel dingen die we van kunnen leren. E parabola aqui tá papo de reino de Deus. Dit gelijkenis spreekt over de koninkrijk van God. Pero me que zoom in die action die hende sabi. Maar ik wil inzoomen op, op het gedrag van de verstandigen. Me que wak ture action ang kuna tuma. Ik wil niet naar alle actie Pero gaan me que wak kijken, algum action. maar ik wil naar bepaalde acties Uno of kijken. dos. 1 of 2. Como que remarcar para se nós vai turnos anda cava. Die ik wil opmerken, anders neemt het te veel tijd. Pero ele qual ta resaltar, Wat naar boven komt, com se me possam op tour nang actionan kunang ahasi. als ik al hun gedragingen kan opsommen, Kutaskibi of kunotaskibi. dat er geschreven staat of niet, Kubopo lesi comprender of kubopo machinabo mes die je kan kunangas. lezen en begrijpt of die je kan voorstellen dat ze hebben gedaan. Me que sumarisa e actionan aqui den palavra. Ik wil deze acties samenvatten in 1 woord. Palavra que te explica que sorte hende nan tabata. 1 woord die uitlegt wat voor personen ze waren. Misako na bisa dat dies birging. Ik weet Ta dat ze 5 sabi zeiden 5 bobo. 10 maagden, 5 verstandigen en 5 dom. Pues yabo sa e palavra lo ta sabi. Dan weet je al, het woord zal zijn wijs. Pero me no que use palavra sabi. Maar ik wil niet het woord wijs Que use outra gebruiken. palavra. Ik wil een ander woord No gebruiken. lubida, tur dies tabata birging. Vergeet niet, al 10 waren maagden. Que significa ora botom birging? Wat betekent het als je een maagd bent? Bawarda bomes. Dan heb je jezelf Lá nos bewaard. cuide palavra simples. Als we een simpel woord gebruiken, Bawarda bomes. je hebt jezelf bewaard Tene momento cubotinco durante matrimonio. tot de tijd als je moet gaan trouwen. Bawarda bomes. Je hebt jezelf bewaard. Que menture dies hende na que se me cos. Dus al deze 10 personen hebben hetzelfde gedaan. Pero toch tem dos resultados diferentes. Maar toch zijn er 2 verschillende resultaten. Bosaco bobai mesmo iglesia. Weet je dat je naar dezelfde kerk kan gaan? Bopo lese mesmo Je Bible. kan dezelfde Bijbel lezen. Bopo escute mesmo Je kan predicatie. dezelfde preek luisteren. E toch tem um resultado diferente. Maar toch een verschillend resultaat hebben? Bosaco? Weet je dat?
Bota viva no mesmo país. Je kan op hetzelfde land wonen. Bota escuta mesmo informação. Je kan dezelfde informatie luisteren. Bota vai em mesmo escola. Je gaat naar dezelfde school. Pero toch sempre tem dois grupos. Maar toch zijn er twee groepen. Sabi, bobo. Eén dom en één Em verstandig. qual grupo bota cai? En welke groep val je? Lá me vai den elo qual como que bisabo que te coisa importante como que Laat me highlight. gaan wat ik belangrijk vind om te highlighten. E palavra como que para que tu budgeta prudência. Het woord die ik wil gebruiken is Prudência. Om bedachtzaam te zijn. bedachtzaam te zijn. Zoiets. Prudência. Bedachtzaam. Que significa prudência? Wat betekent bedachtzaamheid? Significa que bota pensa bom. Betekent dat je goed kan Significa nadenken. que bota saber. Betekent dat je wijs kan zijn. Significa que bota para que tu pensa prometo bota uma ação. Betekent dat je eerst stilstaat, nadenkt voordat je actie onderneemt. E significa que bota rende que bota wak para futuro. Het betekent dat je naar de toekomst kijkt. Na mi wak den dicionário. Eta bise assim aqui. Rende prudente. Iemand die bedachtzaam is, Ta rende que ta actua com cautela, com vista para futuro. is iemand die voorzichtig handelt met oog op de toekomst. Que men et maneira, rende prudente, rende bedachtzaam. Iemand die bedachtzaam is, Eta actua com cautela. gedraagt zich met voorzichtigheid, Sim. Com vista, met oog, não para awe, niet voor vandaag, pero para amanhã. maar met oog voor morgen. 2 semanas of 3 semanas passava bisabo rende que tá siredo. 2-3 weken geleden heb ik gezegd, degene die roddelen, Que quando anda papa DJ? waar spreken ze over? Você anda agora aqui na papa DJ? Weet je waarover zij het Aiera. praten? Over het verleden, over Kiko gisteren. chicha bisaiera. Wat Chicha gisteren heeft gezegd. Kiko bubo asiaiera. Wat Boeboe gisteren heeft gezegd. Não tá papia nada de futuro. Ze zeggen niks over de toekomst. Rende que tá biba de redo tá rende bobo. Mensen die roddelen zijn mensen die dom zijn. Rende que tá papa riba rende tá rende bobo. Mensen die over andere mensen kletsen zijn dom. Passa o rende prudente. Want iemand die bedachtzaam Tá toma is, accionan cauteloso neemt voorzichtig acties para o futuro. voor zijn toekomst. E não tá toma accionan sem pensar. Hij neemt geen acties zonder van tevoren te E denken. tem tempo aqui. En in deze tijd Nós cuidamos de Deus. zijn wij als kinderen Gods Mester tá rende nan prudente. moeten bedachtzaam zijn. E palavra prudente está escrita em Bíblia. Bedachtzaam staat in het woord. Van in Provérbio capítulo 22, versículo 3. Laten we in Spreuken 22 vers 3 gaan. Tem roupa que caminha que a palavra que aparecer. En op verschillende plekken komt dit woord tevoren. E maneira mabisabo não tá usar En zoals ik zei, ze gebruiken het como sabi. als wijs. Que men prudente significa sabi. Dus bedachtzaam betekent wijs. Sabi está relatado na prudência. Wijs relateert aan Que bedachtzaamheid. men in Provérbio capítulo 22, versículo 3. Spreuken 22 vers 3. Se botar nele, busque ele ali, me também drive Als je het blaadje hebt, aqui me zoek sora. het snel op. Provérbio na 23, Spreuken 22 bedoel ik. 22 Versículo 3. vers 3. Tem papiamento da bisa, rende prudente, ta mira maldade e ta esconde. Mas é simples não, ta sigue bij e ta castigo per se. Lezen Holandees, mami. Een bedachtzaam en verstandig mens ziet het dreigende gevaar en verbergt zich. Maar onverstandigen blijven gewoon doorgaan en worden dus gestraft. Rende prudente, lezen Holandees trove. Een bedachtzaam en verstandig mens ziet het dreigende gevaar en verbergt zich. Maar onverstandigen blijven gewoon doorgaan en worden dus gestraft. Prudência, nós está traduzindo como wijs, segundo me está andando é porque voorzichtig, wijs en of verstandig. Bedachtzaamheid in het Nederlands is wijs, voorzichtigheid. Anto, outro man avisa prudência, da prudência, verstandig oordelen. Prudentie, verstandig oordelen. Que men die toere palavra na kita mostrava que botar Al deze woorden laat zien dat je pensa sabi verstandig nadenkt. e botar bij actua sabi. En dat je verstandig gaat Botar handelen. tu me action correcto. Je neemt de juiste actie. E de temporada En aqui, in deze tijd nós meses da renda nang prudente. moeten we mensen bedachtzaam zijn. Botar tu me action nang pa futuro.
moeten actie nemen met oog op de toekomst. No accionan pa awe. Niet handelen naar vandaag. Tá fácil para nós pobisa. Ei, laga torrendo biunta que den numa. Het is makkelijk Dios om te tá guarda nos. zeggen, laat iedereen maar komen, God bewaart ons. Pero nós me se tá indo na prudente. Bijbel tá Maar bisa we moeten nos. bedachtzaam zijn. De Bijbel Bijbel tá bisa zegt nos para nós tá prudente. om bedachtzaam te zijn. Pastor tá bisa si bono tá prudente. Want als je niet bedachtzaam bent, Kubo tá rende simpel. als je simpel bent, Bota sigi bai. dan ga je het maar door Ando bota ya castigo. en dan word je gestraft. Que me rende simpel. Dus degenen die simpel zijn, Of rende que nota pensa mas leu. of mensen die onverstandig zijn, die Den niet verder papimento denken. corriente eta bisa es un sin experiencia. En Papiment zegt dat de mensen zonder ervaring Tá dal bai e haya su castigo. gaat maar door en wordt gestraft. Que me pa motivo kubo nota usa sabedoria. Dus als je geen wijsheid of je verstand niet gebruikt, Ante palavra da bisa nos, si nos me tem sabedoria que nos tem quase. en het woord zegt als we wijsheid nodig hebben, wat moeten we doen? In Santiago da escrevi. In Jacobus staat het Es sun como tem geschreven, sabedoria. degene die wijsheid nodig heeft, Pedi Dios. vraag het aan God. Pastor tá dando na natura. Want hij zal het aan ieder geven. Dios quer para nós tá saber. God wil dat we verstandig zijn. Dios quer para nós tá prudente. God wil dat we bedachtzaam E zijn. para nós tomar accionan. En dat we handelen De acordo que conhecimento que nós tem e sabedoria que Deus dá a naar de nós. kennis en wijsheid die we hebben en die God ons geeft. E virgem não, De maagden, 5 de não, 5 van hun, a tomar ação hebben gehandeld. na biste na bem. Ze hebben zich gekleed en ze Pero e kwamen. outros 5 não, Maar de andere 5 a biste e a bem. hebben ook gekleed, ze E na kwamen. preparar zeta extra Maar para ze hebben nanti. ook extra olie voorbereid. Para se acaso, Voor in geval van, se acaso algo passa, voor in geval dat er iets gebeurt. nós tem suficiente. Dan hebben ze genoeg olie. O me que papo de 2020 oh. Nu wil ik praten in 2020. Nós escuta de tudo o qual está passando. We hebben gehoord van alles wat er gaande is. Nós compreender We hebben het begrepen. que passa na China. Wat er in China is gebeurd. Depois ela bem um tique mais seca ela bem Itália. En toen kwam het wat dichterbij bij Italië. Então ela bem um tique mais seca ela bem En nu Holanda. is het wat dichterbij gekomen in Nederland. Pesnang ko to biba na Corsao ela tique mais seca ela Voor Corsao. degenen die op Curaçao wonen is het ook op Curaçao gekomen. Batende algo. Je hebt het gehoord. Pero nós está guardando ribe bruidegom ainda. Maar we wachten nog steeds op de bruidegom. En bem, Hij is er nog niet. que botin quase Wat moet je doen? preparabo mes. Jezelf voorbereiden. Vicente de Bocas preparabo mes. Zeg degene in je huis, Bisa bereid je Bocasa voor. preparabo mes. Zeg tegen je echtgenoot, bereid je Bisa voor. Boyunan ta prepara. Zeg tegen je kinderen, wees voorbereid. Paso bono saki ta by passa. Want je weet niet wat er gaat gebeuren. Preparabo mes. Wees voorbereid. Makinabo e birging nang labisa. Stel je voor dat de maagden zeiden, Ai, nós ta by sinta guarda. ach, we gaan gewoon wachten. Ora fiesta no começa ainda, no zeta acaba. Als de bruiloft nog niet begonnen is en onze olie op is, E ora nós também aqui nós também dan pas gaan we kijken wat we gaan doen. Essa é a ação de ende bobo. Dat is een actie van iemand die dom Tapi é is. 5 nang a tomar ação de ende bobo. Daarom hebben de 5 dom gehandeld. No papiamento nós também se na guarda te ora baca a roga na pos. In het papierment zeggen we, Ze hebben gewacht totdat de koe in de put is verdronken. Ja, zoiets. Nou, wat, dat we bakken op. Wat zeg je in het Nederlands? Dat is een ander spreekwoord, toch? Ja, in ieder geval hebben ze te laat. Ja, ze hebben te laat in actie. Zijn ze te laat in actie gekomen? Jermel, heb jij een woord? Pas als de kalf verdronken is, dempt men de put. Pas als de kalf verdronken is, dempt men de put. Amen. Dankjewel, Jermel. Mira como tu homem sabia. ik zie dat je een slim en verstandig man bent. Que mendi, Dus, agora para nós sim que a situação em 2020, als we het vergelijken met 2020, a mim não que sembra pânico, wil ik geen wanhoop of mas paniek zaaien. mas sabe que nós está em paz perfecto. Ik heb gezegd, we zijn in complete vrede. Mi não sabe que nós está em bobedade perfecto, sim. We zijn niet in complete domheid. Nós não está em bobedade. We zijn niet in domheid. Nós está comprar arinha. We kopen meel. Pero hoje nós vai brincar para papel UC. Maar als we gaan vechten voor wc-papier, Então se nós não tem arinha para trapang, dan hebben we geen meel om brood te maken. tá para que me tá com papel limpia, não tem nada limpia. Waarom koop je wc-papier? Dan heb je niks om schoon te maken. Não tem nada limpia para estômago tá para Je chi. hebt niks om schoon te maken, want je maag is Que leeg. me usa para sentir. Dus gebruik je verstand. Usa prudência. Gebruik, wees bedachtzaam. Você acaba na Itália, não tem mais que sair Je weet al, in Italië mag niemand uit huis. Que men provavelmente se situação
Se waarschijnlijk, crítico, als het steeds kritischer wordt, tá llega caminho komt er een tijd conosco tampouco no dat posalicas. wij ook niet onze huis kunnen verlaten. Você quanto cama de IC tem? Weet je Den IC hoeveel quanto cama tem? IC-bedden we Quanto hebben? cama tem den IC? Per ziekenhuis verschillend, iets van Riba 30. Holanda completo quanto Oh, cama dat tem? is best wel veel. 1000 cama de intensive care. In totaal 1000 1000 zoveel pico. IC-bedden in Nederland. Riba país de 17 milhões. In een land van 17 miljoen, Se 50 tamale mas tem cama de intensive care no tem. als 5000 mensen ziek worden en IC-bedden nodig hebben, is er niet. É mundo que mesmo não está preparado para o qual está passando. Deze hele wereld is nog niet voorbereid voor wat er gaande is. Na não querer, Ze hebben niet geloofd. na não querer Ze hebben niet é geloofd palavra de Deus. het woord van de Heer. Na não querer que Cristo lo bem. Ze hebben niet geloofd dat Jezus terug zal komen. Na não lesa Mateus 24, na Ze lesa hebben Lucas Matthäus 21. 24 en Lucas 21 niet gelezen. Na se church de palavra de Deus. Ze hebben het woord van God bespot. Então até nós aqui, En nu, hier zijn we. para ser palavra de Deus está verdade. Want het woord van God is de E lo waarheid. qual ela bisa está sosode. En wat hij zegt, dat gebeurt ook. Então nós lo mire seguir sosode. En wij zullen blijven zien, Para se lo Wat er gebeurt. aumentar. want het zal vermenigvuldigen. Pero ainda lo não te fim. Maar nog steeds zal het nog niet de einde Que zijn. me no 30 anshi pânico e bedroom de boca Dus será wees porta. niet paniekerig en in je huis gaan liggen, de deur dicht doen. Tantem conosco bisa het dia novo. Terwijl we kunnen zeggen, vandaag is een nieuwe dag. Usa o telefone para mandar mensagem de evangelização. Gebruik je telefoon om een boodschap van Usa evangelisatie te cada sturen. oportunidade que botim para bisa ainda de Cristo Jesus. Maak gebruik van elk moment en gelegenheid. Bisa nanku e kos nanku ta sosodiendo aqui. Das que bide buki kuna benta fo. Zeg tegen degene dat wat er nu gaande is, staat geschreven in het boek dat ze weggegooid hebben. E das que bide buki kuna no te querenge. Het staat geschreven in het boek waar ze niet in geloven. E dengue buki tem solução En in também. dat boek is daar ook een oplossing. Cristo Jesus te solução. Jezus is de oplossing. Este caminho. Hij is de É weg. mestre verdade. Hij is de É de waarheid. vida. Hij is het Se leven. vou bem cerca de, Als je bij hem komt, lobo experienciar sua paz. zal je ook zijn vrede De uma ervaren. forma que nunca vai Op een experienciar. manier dat je het nooit hebt ervaren. Lo tem coronavírus rondou dibo. Er zal coronavirus om je heen zijn. Quizás abo mesmo lo tá infectar com Misschien ben je coronavírus. er zelf mee besmet. Pero é paz de Deus lo tá dembo. Maar het vrede van de Heer zal in je E zijn. lobo dona Deus glória. En je zal God E bo vida verheerlijken. lo dona Deus En je glória. leven zal God E hasta bo verheerlijken. morto lo dona Deus En glória. zelfs je dood zal God verheerlijken. Aceita nos confiança, nos esperança. Dat is onze hoop en ons Aceita vertrouwen. nos fé. Dat is ons geloof. Nos fé. Ons Tu fé geloof de ende loco. is een geloof van een gekke. Não está ende loco. We zijn gek, Mas nós te quere. want wij geloven De palavra de Deus. in het woord van God. E lo qual rende, riba Holanda, bisacuta, caduca, e qualquer ainda serve mais. Wat mensen zeggen hier in Nederland, dat het woord niet meer geldig is. Ah, we nossa mira. Dia Vandaag mais. hebben we gezien, nogmaals, Que a palavra da verdade dat het woord de waarheid e is. ainda em 2020 En é nog steeds vigente. in 2020 É vigente. is het geldig. E não caduca. Het is niet vervallen. Kiko nos meseta? Wat Prudente. moeten we zijn? Bedachtzaam. Kiko e moenang 5 virgem nan tabata? Wat waren de 5 maagden? Ze waren bedachtzaam. Nan tabat insuficiente para pôr a guarda e Ze bruidegom hadden bem. genoeg om op de bruidegom te wachten. Supermarket na sera, De winkels gingen dicht. e reki nan tabashi, De rekken waren leeg. e producto tata de micas. Het product was in mijn huis. E zeta tata de micas De kava. olie is al in mijn huis. Wak, minoke an chavo. Kijk, ik wil je niet Pero me que sabe angst den história geven, aqui. maar ik wil je zeggen, in dit verhaal, É moena que tava sabi. deze vrouwen waren wijs, verstandig. Nang no awarda premier-minister Rutte bisa Ze nang. hebben niet gewacht tot Kiko na diguasi. de eerste minister heeft gezegd om iets te doen. Nang atuma action prudente. Ze hebben meteen bedachtzaam gehandeld. Nang no we bringa pa papel wc. Ze gingen niet voor wc-papier vechten. Nang aski bikin antimester. Ze hebben geschreven wat ze nodig hebben, Panampo guarda. zodat ze kunnen wachten. Anto nang compra elo qual nang antimester. En ze hebben gekocht wat ze nodig hadden, Panampora guarda. zodat ze konden wachten. Awe. Familia nang. Vandaag, families, Romanang. broers en zussen. Ornos lesa Bijbel, no? Als we het woord lezen, Bijbel Taka nos lezen, lesa pida detalhe na aqui. laten we ook deze detail lezen. Pasobra
Policenos lo bisa ai, e birging nanta aanstellerig. Want Paki wat misschien bingo extra denken we, zeta. nou, de maagden zijn aanstellerig. Waarom komen ze met extra olie? Paki ko wat bese koi. Waarom doe je dat? Paso bo mes da prudente. Omdat je bedachtzaam Bo moet mes zijn. preparabo mes. Je moet je voorbereiden. No laga kos pasabo. Laat er niet tot er iets gebeurt met Nos jou. kuta Christian, Wij als christen, nos te kana dilante je kos nang. we lopen voorop. Paso ba Dios abisa nos kaba Want kiti God pas. heeft het ons al verteld. Nos umag di kana patras. We mogen niet achterop Pero lopen. nos tiu kana We dilante. moeten voorop lopen. Ti un tempo patrukos, Er Bijbel is een tijd tabisa. voor alles, zegt de In Bijbel. Ecclesiastes 3. A woord ik In Prediker, Prediker volgens mij, van hoofdstuk in 3. Prediker 3. Ecclesiastes capítulo 3. Prediker hoofdstuk 3. Ecclesiastes 3. A walk que nós está passando tem é tempo aqui. Nu gaan we door deze tijd heen. Tempo de desconcertação. Tempo de dúvida. Een tijd Tempo van de inseguridade. E pergunta tá, De vraag is com nós que ayunan de Deus, hoe wij als kinderen Gods, direcionar de tempo aqui. hoe gaan wij reageren in deze tijd? Com nós está actua de tempo Hoe gaan aqui. we handelen in deze tijd? Kiko nós está hasi de tempo aqui. Wat gaan we doen in deze tijd? Kiko nós está hasi. Wat gaan we doen? E promecos, Het eerste ding is não perde esperança. geen hoop verliezen. Não perde esperança. Geen hoop verliezen. Romano capítulo 8, versículo 24. Romeinen 8, vers 24. Bande Romano capítulo 28, versículo 24, nós lemos e 25. Romeinen 8, E me também será. vanaf vers Algum 25. ponto comigo que do nabo e depois nós passa palavra. Ik ga sluiten met een aantal punten die ik je wil geven. Depois que nós fazemos oração, me passa a palavra para Dr. Frei. En als we klaar zijn met bidden, gaat dokter Vrij praten. E vou pôr pergunta. En dan kan je vragen stellen. Não perde esperança. Verlies je hoop niet. Não vira nonchalant. Word niet nonchalant. Não desmaia e desanima. Word niet ontmoedig. Queda com confiança em Deus. Blijf met vertrouwen op de Daar Heer. nos lesele na holandês. Romeinen 8, vers 25. Maar zolang het 24 en 25. 24, Romeinen 8, vers 24 en 25. Deze verwachting is onze redding, maar het is nog niet zo ver. Anders zou het geen verwachting meer zijn. Iets dat er al is, hoef je immers niet meer te verwachten. Maar zolang het er nog niet is, blijven wij het geduldig verwachten. Tanten que não recebi a promessa, bota cinta guarda. Als je die belofte nog niet ontvangt, blijf je wachten. Bota queda espera. Je blijft hopen. E 5 virgem não sabi, Die 5 verstandige na maagden, queda espera. ze bleven wachten. Tem esperança, tem salvação. In Tem hoop- guardamento, tem In salvação. hoop en in wachten is er redding. Tem guardamento, com paciência, In het geduldig wachten tem salvação. is er redding. Kiko bota hasi, Wat doe je ora e bruidegom não chega ainda. als je de bruidegom er nog niet is? Ki bota hasi, Wat doe je ora e tarda. als hij op zich laat wachten Antokos na começa sosode. en dingen om je heen begint te Kitando gebeuren? boa atenção. Om je focus ergens anders te Ki bota baiasi. plaatsen. Wat doe je? Bota bem começa papo outra coisa. Ga je over iets anders praten? Of bota bem queda espera riba Of Jesus. blijf je hopen op Jezus? Ela bisa em Lucas 21, In Lucas 21 zegt hij, versículo 10. vers 10. Toen zei hij tegen hen, het ene volk zal tegen het andere volk opstaan. En het ene koninkrijk tegen het andere koninkrijk. En er zullen grote aardbevingen zijn in verschillende plaatsen, hongersnoden en besmettelijke ziekten. Er zullen ook verschrikkelijke dingen en grote tekenen vanuit de hemel plaatsvinden. Maar voor dit alles zullen ze de handen aan u slaan en u vervolgen. Door u over te leveren in de synagogen en de gevangenissen. En u zult voor koningen en stadhouders geleid worden omwille van mijn naam. En dit zal u overkomen, en dit zal u overkomen, opdat u zult getuigen. Que men tour e coisa não come passa. Allemaal, al de dingen die gaan gebeuren. Guerra, nação Oorlog, talanta contra nação, natie tegen de andere natie. maleza opgaat, nang incurable. ongeneeslijke ziekte. Nanta bay hiba bos nan dilanti
juez. Ze gaan jullie voor de rechter brengen. Tour ekos na gilo pasa. Al deze dingen zullen gebeuren, Pa nos haya chance. zodat we de gelegenheid Pa krijgen nos po evangelizar. om te Pa evangeliseren. nos po tong getuigenis. Om een getuigenis te Pa zijn otro nang. voor anderen. Pesei na lo sosode. Daarom zullen ze gebeuren. Que me andi provecha e tempo aqui romana. Dus maak gebruik van deze tijd. Pa nos compartir evangelio mas que nunca. Om het evangelie te verkondigen. Nesnan kuda bayendo Voor perdi. degenen die Pa verloren nos gaan. compartir amor de Dios mas que nunca. Om de liefde van de Heer Na ehende nan como este te esperança. delen met degenen die hoop nodig hebben. Essa aqui te tempo. Dit is de Pa tijd nos abre nos boca. om onze mond te E openen. bisa hende nan. En anderen zeggen, Jesus te solution. Jezus is de Jesus te oplossing. solution. Jezus is de Pa todos nos oplossing. problemas Voor nan. al onze problemen. Cospo tem quase. Eén ding moet je doen. Abre o coração. E Open je permitir hart. drente dembo. En laat hem in je hart komen. Dit is de única solution, Dat is romana. de enige oplossing. Awe, caminho botada em bocas. Vandaag, waar je ook bent in je Sentada huis, em bo sofá. zittend in je sofa Of dem bokamber. of in je kamer, Ja, maar Deus danke. dank God Esperança que nos tem. voor de hoop die we O hebben. mais que nós está esperando, Dat ook al wachten we, nós não tá perde esperança. verliezen we geen hoop. Nós está guarda, pero nós não tá perde We esperança. wachten, maar we verliezen geen hoop. Nós está passa de momento We difícil, gaan door moeilijke tijden, pero nós não tá perde nos enfoque. maar we verliezen onze focus niet. Passou nós está rende não que nós preparar. Want we zijn mensen die ons voorbereiden. Nós zeta tá preparar. Onze olie is voorbereid. Nós está em oração. We zijn in Nós gebed. está em palavra. We zijn in het woord. Nós está buscando Deus. We zoeken God. Nós está evangelizando. We zijn aan het Nós está evangeliseren. compartilhando o evangelho We na zijn- maneira que nós por. Het goede nieuws aan het vertellen op de manier die we kunnen. Nós quizás posali bacaya be parte flyer. Misschien kunnen we niet op weg om flyers uit te Pero se o delen. dia chega que nós tico tá cerrado em Maar casa, als de dag komt dat we opgesloten zullen nós zijn nós in sube huis, Facebook, nós tour pareu. zullen we op Facebook opgaan, E começa iedereen a pisar tegelijk. na palavra de Deus. En het woord van God delen aan Passou anderen. Jesus é a única Want solução. Jezus is de enige Fora de oplossing. Jesus não tem esperança. Buiten Jezus is er geen Esta é a minha oplossing. esperança. Hij is mijn Vamos oplossing. ser Jesus te solução para todos os problemas. Jesus te solução para tudo. Abre o coração. Abre o coração e lá Vem entregar. Vim entregar. Movida na Jesus. Movida na Jesus. Não guarda mais. No guarda más. Está llamando vos. Dice Jesus te solução. Jesús trae solución para turbo problema. Abre o corazón y la guerra vim entregar vida na Jesus. Me cerca de Vim cerca de, vim cerca de Cristo, vim cerca Cristo Jesus. Romana tá é só te solução. Broers en zuster, Hij alleen is de Não tem oplossing. nenhum outro Er is esperança. geen andere hoop Nota Jesus. die niet Jezus is. Awe, Vandaag, tem bocas. in je huis. Quizás o ainda manda link pabo. Misschien heb je de link van iemand E ontvangen. nunca babisa Jesus me Heb je viva de meu nooit coração. tegen Jezus gezegd, kom in mijn hart wonen. Nunca babisa Jesus me time ester de bo. Nooit heb je gezegd, Jezus, ik heb u nodig. Nunca bono pedi Jesus perdonado. Niemand heb je gevraagd, Jezus, vergeef mij. Pature picanan kubasi. Voor al de zonden die je hebt gedaan. Awe me que bisabo. Vandaag wil ik je zeggen, Tu res nan kwa recibir. aan ieder die hem ontvangt, Nang ela dune derecho para aan pera hem de heeft hij het Deus. recht gegeven om kinderen van God te Es worden. nan kuta quiere den su nome. Degene die in zijn naam geloven. Awe si bo quiere. Vandaag, als je gelooft Den in nome de in Jesus. de naam van Lo Jezus, guardo salvar. zal je gered E worden. denture caos kutin. En in alle chaos dat Den er e is, panico. in al dat paniek dat er E is, pandemia. in die pandemie die er is, Meio de tormenta. in
in die storm abo por din paz. kan je vrede hebben. Si bo pinse Jesus. Als je bij Jezus komt, Caminda bota. waar je ook bent, Escuchando. als je aan het Jesus luisteren repetiu a bent, oração aqui junto conosco. herhaal met mij. Dice Senhor Jesus. Zeg, Heer Jezus, Awe. vandaag Me te pedimos perdonami. vraag ik u, vergeef mij Patur mi picanan. voor al mijn zonden, Patur mi falhonan. voor al mijn fouten. Awe me te pedimos Senhor Ik Jesus. vraag u, Heer Jezus, vandaag, Librami. bevrijd mij. Librami de mi picar. Bevrijd mij van mijn zonden. Librami de tur atadura. Bevrijd mij van alles wat mij vastmaakt. Librami de medo. Bevrijd mij van angst. Awe. Vandaag Me te reconocer erken ik Jesus Jezus como mi rei. als mijn Mi koning, Salvador. als mijn redder. Me te reconocer Cristo Jesus Ik erken Christus como Jezus dono de mi vida. als de God van mijn leven. Me te entregar mi vida completamente de su mano. Ik geef mijn leven volledig over in zijn handen. Amém. Amen. E que essa oração, Pablo, Ik wil voor je bidden. Tata, em nome de Jesus. Cada com essa oração aqui dentro da casa. Cada com essa oração aqui dentro da casa. Ieder die dit gebed heeft gedaan in hun huis, Awe, vandaag bendicionana. zegenen u. Recebo paz na minha vida. Breng uw leven in hun leven. Nós está quebra todo maldição de passado. Verbreken alle vloek van het verleden, Todo maldição de geração. alle vloek van generatie. Nós está quebra na força e na poder. Verbreken hun kracht Em nome de in Jesus. de naam van E Jezus. nós está declarar vida nova. En wij declareren Een nieuw comienzo leven, novo. een nieuw begin. Em nome de In de naam van Jesus. Jezus. Como bendição nos Dat sossegar uw zegen op hun zal rusten. em nome de Cristo In de naam Jesus. van Jezus. Amém. Amen. Amém. Amen. Amém, Romana. Amen. Vamos para o Senhor forte aplauso. Geef de Heer een groot applaus. Aleluia. Halleluja. Glória a Jesus. Glorie aan Jezus. Se você oração aqui, Als je dit gebed hebt gedaan, nós que invitamos willen wij a jou você uitnodigen seguir-nos online. om ons te volgen Já online. oração nós temos oração. Woensdag hebben we gebed. Já viernes nós temos estudo Vrijdag bíblico. hebben we bijbelstudie. Já domingo nós temos encontro assim Zondag que trove. hebben we weer zo'n samenkomst. Siga-nos online. Volg ons online. E maneira como por, En hoe je ook kan, e maneira como essa situação cambia, zodra de situatie nós verandert, que miramos de casa de Deus. willen we je hier zien in het huis van Junto God. conosco para dar a Deus glória. Samen met ons om God Amen. eer te geven. Amen. Bendicionar a vizinha. Zegen je naaste. Bendicionar o ende de bocas. Zegen iemand in je huis. Bendicionar a Yuna do meu man. Dice Deus Zegen bendicionar. je kinderen. Geef hen een hand en zeg God zegen je. Em casa e vou para outro man. In je huis kan je wel handen geven. Estamos de mestre oração, nós também oramos bastante hoje. Degene die gebed nodig hebben, gaan we nu voor jullie bidden. Quizás vou curva de malo, Misschien ben je ziek. nós também alçamos bastante diante do trono de Deus. We gaan voor E jullie de bidden. caminho como está, En waar je ook bent, nós está confia Deus que o Espírito de Deus te chega. vertrouwen we dat de Heilige Geest bij jou komt. E está tocado, En jou zal está aanraken. sanado. En jou zal genezen. Amém. Nós também oramos para Amen. nosso irmão que está malo. We gaan bidden voor onze broers en zussen die ziek zijn. Tata danki, oh meu Deus, que nos fortalça cada persona que está enfermo, cada Senhor, que porta quebrante de saúde, cada que está passando, Senhor, de momento não difícil, cada oh meu Deus, que está passando, Senhor, momento não, Senhor, caminha nanta down, oh meu Deus, Tata nos está orando, nos está apresentando diante do trono. Tata que o Espírito Santo, Senhor, por baiter-se canang, oh meu Deus, de nang câmara, nang hogar, oh meu Deus, e toca nang, oh Senhor. Sana nang, Senhor, cada sinang que está malo, Senhor, que nos está corte e baixa boa, Senhor, todos espírito de enfermidade, de maleza, oh meu Deus. Tata que boa palavra, Senhor, abai toca nang, Senhor, e a sana nang, Senhor, para meio de iaga nang, Senhor, que abora e se bene cruz e calvário. Tata danke, Senhor, que nos está declarar sanação riba ng curpa. Sanação pesnang, Senhor, que de na mente, Senhor, tá cautivo. Tata nos está declarar, Senhor, libertado, meu Deus, de nang pensamento. Libertado, meu Deus, de nang curpa. E tata nos está declarar, Senhor, que não também tá o
libertad completamente. De tu yugo, Señor, kutariba nang. De tu bui, Señor, y cadena nang kunatan maradiche. Tata danki, Señor, como palabra tabai toca, Señor, y trece libertad y cambio de vida nang. Cambio de pensamento. Cambio de corazón nang, oh mi Dios. Tata danki, Señor, nos declarar, Señor, cubo palabra está suficiente para bai, Señor, y trece transformación y para vida ribe alma nang aquí. Esa que nos declarar en nombre de Jesús. Danke, Señor. Aleluya. Dank Jesus. Amen. Nós te invitamos para geração botar junto conosco. En willen je uitnodigen om samen met ons te zijn woensdag. Geração nós está diferente. Woensdag zal het anders zijn. Nós não tem tanto ainda assim aqui. We zullen niet zoveel mensen hebben als nu. Nós tá amigo mica sama Dat tanto zal só. ik en mijn echtgenoten zijn. Pero nós lo da de oração juntos. Maar we zullen samen in gebed zijn. E nós lo pedir certo romano para En oração. we zullen bepaalde broers en zussen vragen om te bidden. E romano que tá den oração junto conosco. Degenen die met ons in gebed zijn. Nós lo ora, nós lo laga bosnang, manda bos oração via app. Stuur jullie gebedspunten via de app. E assim nós turta ora junto. En zo kunnen we samen bidden. Toch den bocas, Toch in je huis, leu foi nós, ver van elkaar, pero toch junto maar toch conosco. samen met ons. Maneira nós assim we meinte também, mais Net zoals we ongeveer vanochtend hebben gedaan. Mas sei lo tá geração. Zo zal het zijn aanstaande E já woensdag. viernes nós temos estudo bíblico En vrijdag zullen we bijbelstudie hebben. e nós lo hacemos de forma aqui. En we zullen het op dezelfde manier als nu doen. E já domingo En nós zondag temos serviço zullen we onze de eredienst celebração. hebben. Me pedimos assim ele agradável Ik na wil je bocas. vragen om het aangenaam te maken thuis. Poder op pantalla grande, Zet het op een grote scherm thuis. poder speaker na, nós trobe Zet je vizinha assim. speakers. Stoor je buren niet. Pero assim ele dushi para boco boyuna como Maar doe het família. aangenaam voor je familie. Ora bocaba, come como En família. als je klaar bent, eet samen met je familie. Direito mesa, assim é momento especial. Bij de tafel voor en maak het een speciaal moment. Um momento para nós como família ala cerca de Het outro. is een moment om als familie samen en dichter bij elkaar te komen. Turcosta obra junto para bom. Alles werkt ten goede Besnango ta yama. voor degenen die Segundo o geroepen zijn propósito de Deus. volgens Gods roeping. Que menos também junto Dus we komen samen como família nan aqui aya. als familie hier en daar. E lo qual me mira awe ora me vai começar com oração. En wat ik heb gezien toen ik begonnen ben met gebed, Me mencionei também. en ik heb het ook genoemd, Tá como se fuera diferente beacon de luz em diferente barrio e diferente ciudad. het zijn alsof er lichten uitkomen van diverse plaatsen en steden. Que me andi assim também den hecho nan. En zo in handelingen ook. Ora igreja agora persegui. Nós Toen de não vamos gemeente perseguir aqui. vervolgd werd, nu worden we niet Nós não vervolgd. vamos perseguir. Nu worden we niet vervolgd. Ora igreja agora persegui. Maar toen in handelingen de gemeente vervolgd werd, Alanda diferente beacon de luz. er kwam verschillende lichten, Diferente lichttorens. caminho e palavra worden partir. Op diverse plaatsen werd het woord verkondigd. E assim, agora que também, segundo nós estamos nos casas, En zo ook nu als we thuis zijn. quizás tem família nan di boco nota bi igreja cubo. Misschien zijn er familieleden die niet met je naar de kerk gaan. Pero essa aqui é um momento para nan também tá sentar junto cubo. Maar dit is een moment zodat ze ook samen met jou E kunnen nan tá zitten. experienciar o que bota experienciar tu En já kunnen domingo. ervaren wat jij elke zondag ervaart. Um momento para nós como família bem junto. Het is een moment om dicht bij elkaar te komen als familie. O vizinha nan. Je buren. Nanda mirabo sali tu já domingo Ze zien bai. je elke zondag je huis verlaten. Awe na mirabo bon sali bai. Vandaag zien ze je ben je huis niet Mande link pa uit. nan. Stuur de link voor hun. Isa nang ate aqui nang atanos aqui. Stuur de link en zeg hier zijn we. E vizinha também tá de presença de Dan Deus. kan ook de buren in de E vizinha tegenwoordigheid van também God tá de zijn. palavra de Deus. Zodat ook je buren het woord van God kunnen horen. Use momento aqui Maak criativamente er gebruik van dit moment op een creatief para nos manier. ganhar alma na para Cristo. Zodat we zielen kunnen winnen voor God. Tiende que puntra pastor com nos dona nos ofrenda. Sommige mensen vragen hoe kunnen we onze offer geven. Te quer Jeremy lá poner para pantalla. Ik denk dat Jeremy het op de schermen heeft gezet. Jeremy vai poner para pantalla hora. OK, bom. Eta poner para pantalla. Het staat op de scherm. Esse está nos número de conta se você manda Dit is por ons diezmo, rekeningnummer. Je kan ofrenda, je tiende, osiminha, offer of je zaad bendição especial. of een speciale offer. Laga nós assim com alegria se. Je kan het via de rekeningnummer doen met vreugde. Nós assim forçar. Doe het niet geforceerd. Se não maneira te bisabo sempre. Anders, zoals ik altijd zei, Queda com bocos. blijf met je ding. Com stem lief. Met een lieve stem. Pero se botas estima Deus, Maar als je van God houdt, dona Deus com coração contento. geef aan God met een blij hart. Você aqui quando
bonita. Weet je wat mooi is? Nós não lipa pedir ofrenda, nós We não hebben lipa niet pedir gesproken gosting. over offer, Mas sobre esse aí não é importante want dat hoje. is niet belangrijk nu. Pero é humanang mes Maar de broeders zelf tapuntra pastor. hebben gevraagd, pastor, Nós que duna. we willen Como geven. nós está se duna? Hoe gaan we geven? Deus bendicionamos na para God nosso zegen coração. jullie voor jullie hart. Deus bendicionamos na para God zegen bastante jullie. fiel na Deus. Want jullie zijn trouw aan de Heer. E Deus está bendicionamos na. En God zal jullie Riba zegenen bos na pensamento. boven jullie gedachten. Amen. Amen. Muito bem, Laga. Me passe parte aqui para Dr. Fry. God zegen jullie rijkelijk. Ik wil heel kort een samenvatting geven van wat we ook een beetje vrijdag hebben gesproken over de coronavirus en de nieuwe ontwikkelingen van de afgelopen dagen. Heel kort samengevat, een coronavirus, de naam is puur omdat de virus op een kroon lijkt, maar er zijn diverse coronavirussen in het verleden. Maar helaas is vorig jaar rond december in China, in Wuhan, een nieuwe coronavirus uitgebraakt. En die nieuwe coronavirus is helaas zo snel verspreid over de hele wereld eigenlijk, waardoor het nu een pandemie is. En pandemie is puur een wereldwijde verspreiding van een bepaalde ziekte. En dat is dus de coronavirus. Het wordt ook wel COVID-19 genoemd en het staat voor Coronavirus Disease en het is ontstaan in 2019. Omdat het een nieuw virus is, weten we daar niet zo heel veel van. Dus we weten niet heel goed wat de klachten zijn, wat de complicaties zijn. Alles wat we weten is wat we hebben gezien van degenen die al ziek zijn geworden. Maar wat we weten is dat de coronavirus, de nieuwe coronavirus, die geeft onder andere koorts. Dus een temperatuur boven de 38,5 graden. Het geeft ook luchtwegklachten en dat bedoel ik hoesten, kortademigheid, maar ook soms verkoudheidsklachten zoals niezen en keelpijn. En de meeste mensen krijgen weinig klachten en de meeste mensen zijn binnen een aantal dagen weer hersteld. Dus binnen een dag of 3 of 5 zijn ze weer hersteld. Maar binnen enkele gevallen kan het zich ook ernstiger klachten geven, waaronder longontsteking en ook een langdurige ontstekingsverschijnselen in je longen, waardoor je moeite krijgt om adem te halen en waardoor je soms ook ondersteuning nodig hebt. Niet iedereen krijgt deze erge klachten. Het zijn echt mensen die kwetsbaar zijn, mensen die boven de 70 jaar zijn, mensen die andere ziektes hebben zoals hartaandoeningen, diabetes, longaandoeningen zoals astma, COPD. Dat zijn mensen die gevoelig zijn om ernstige klachten te hebben. Dus mocht je deze klachten hebben en je bent toevallig een van de afgelopen dagen in een risicogebied geweest, of je zegt deze klachten lijken een beetje op wat ik net genoemd heb, is het verstandig om sowieso binnen te blijven in je huis, maar ook om contact op te nemen met je eigen huisarts. Want die kan dan jou specifieke adviezen geven om wat te doen. Dan wordt er bepaald of er getest moet worden en of je thuis kan blijven of in het ziekenhuis moet gaan. De vraag is deze nieuwe coronavirus anders dan de normale griep dat jaarlijks optreedt? Dat weten we nog niet heel goed, omdat we niet alles weten. Maar tot nu toe blijkt de sterfgevallen toch niet zo hoog te zijn. Van de 100 mensen die ziek worden, overlijden 2. En 15, even kijken, zeg ik dat goed? Ja, 15 krijgen ernstige klachten. En 83 worden even ziek en dan worden ze weer snel beter. Maar het is best wel besmettelijk en daarom hebben wij en ook natuurlijk het hele land diverse maatregelen genomen. Waarom? Het kan zomaar via mens tot mens verspreid worden door te praten, hoesten, niezen. Het virus verspreidt zich via druppels die in je kanogebied, in je keel, neus en oor zit. En pratende of als je niest of lacht, dan komt het bij iemand anders die bijvoorbeeld binnen 2 meter van je staat en dan wordt die persoon ook besmet. Het kan ook natuurlijk op je handen zitten als je in je handen niest of als je hoest in je handen en je daarna vervolgens iemand anders een hand geeft en die persoon bijvoorbeeld met zijn hand aan zijn gezicht zit. Dan kan je natuurlijk ook besmet raken. Daarom is het heel belangrijk om hygiënemaatregelen in acht te nemen. En dat bedoel ik als je niest, als je hoest,
alsjeblieft niet in je handen, maar in je elleboogsplooi. En vervolgens niet je elleboog aan iemand anders geven of je hand aan iemand anders geven. Als je hoest of niest, maak gebruik van weggooibare zakdoekjes. Was je handen regelmatig na elke hoest of nies of als je je gezicht aanraakt. Maak gebruik van handalcohol bijvoorbeeld met 70%. Niet te veel procent alcohol, anders is het weer niet zo goed voor je huid. En als er mensen zijn die in je omgeving ziek zijn, blijf ongeveer 2 meter van hun af. En dat geldt vooral voor de personen die kwetsbaar zijn. Vooral degenen die een onderliggende aandoening hebben en die kans hebben voor een ergere verloop van de klachten. Wil ik je sowieso attenderen om bijvoorbeeld niet te gaan in plekken waar er veel mensen tegelijk zijn. Niet gebruik te maken van het openbaar vervoer, bijvoorbeeld tijdens spitsuren. Maar gewoon alert te zijn. De regering heeft besloten dat we dus geen evenementen organiseren van 100 mensen of meer. En de reden daarvan is, als er te veel mensen bij elkaar zitten met een slechte ventilatie, is er grotere kans op besmetting met het virus. En dat moeten we natuurlijk voorkomen. En uit liefde voor onze broers en zussen, uit liefde voor een ander, moeten we dus dit voorkomen. En hetzelfde geldt, mocht je ziek zijn met koorts of met verkoudheid, niezen, wil ik je ook adviseren om thuis te blijven. Met in je achterhoofd rekening te houden met iemand anders die nog niet ziek is. Ja? Zodra je weer beter bent en 24 uur geen klachten hebt, kan je weer gaan werken, kan je weer je eigen dingen doen. Maar dan vorm je ook geen gevaar voor degene om je heen. Ik zal even de aantal besmettingen geven in Nederland. Ongeveer 2 weken geleden, 70 februari, was de eerste besmetting gemeld. En inmiddels is het 959 besmettingen geworden. Dus het gaat richting de 1000. En inmiddels zijn er 12 mensen overleden, helaas. Allen waren wel oudere mensen die kwetsbaar waren. Maar het blijft wel zielig. En ook wereldwijd zijn er zeker meer dan 140.000 mensen die besmet zijn. Maar ook een groot aantal, ruim 70.000, die ook weer hersteld zijn daarvan. Dus we moeten maatregelen in acht nemen. Hygiëne, let daarop. Was je handen regelmatig. Bid regelmatig. En zoals we hebben gehoord vandaag, wees niet paniekerig, wees niet angstig. Maar vertrouw op de Heer dat het jou niet zal aanraken. En dat wil ik jullie mee bemoedigen. Als er vragen zijn, horen wij het. Stuur je vraag via de app. Germa L heeft een nummer al op YouTube gezet. Dus je mag ons appen. En dan misschien hebben we dan 10 minuutjes om jullie app te beantwoorden als er vragen zijn. Ik wil bidden voor broeder Erwin, Virginie. Dios bendicioné. God Helaas zegen hem. operación cirugía. Hij is geopereerd aan zijn knie. Nos confía Dios por una recuperación We pronto. vertrouwen op God voor een spoedig herstel. Nada bendicionele. Heer, zegen hem. Bendicionaram met Celine en familia. Zegen hun familie. Senhor, dank je op man tariba na vida, Heer, dank u Senhor. dat uw hand over hun leven zal Que zijn. sua recuperação lota pronto. En dat hij spoedig zal herstellen. Abandone força renovar, Senhor. Geef een nieuwe kracht, Heer. Ânimo em seu espírito. Heer, moedig hem aan in zijn Que siga geest. vai dilante. Dat hij voor zal gaan. Nós te bendicionar We família Virginie. zegenen familie Em Virginie. nome de Jesus. In de naam van Jezus. Amen. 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 Nós te felicitamos também, irmão. Siddharma quasi aya. We feliciteren zus Siddharma. Ainsley também si aya. Ainsley die jarig is. Babien Ainsley. Gefeliciteerd Ainsley. Irmã Monique também si ay. Zus Monique die jarig is Irmã geweest. Monique si ay. Então, não me explica você não. Irmã Siddharma. Zus Siddharma. Speciaal zus para Abu Monique. Ainsley. Ja, moet je echt vertalen. Speciaal voor Zodat ze het zus Siddharma en Para não Ainsley. compreender. Irmã Monique assim ay. Zuster Monique is Ela jarig. traz a bola, bota na porta, corre vai. Ze komt taart aanbrengen bij de deur en Você rende weg. spray e foil com lisol. We hebben de foil met Lysol Abrir gespoten. come bola com tinenche. Hebben het opengemaakt en de taart opgegeten. Dus we staan op een tour. Met Dus een jullie mesa. mogen de taart brengen. Ik Met zal een tafel Met een klaarzetten. mesa para na porta da igreja. Ik zal een tafel bij de kerk zetten. Bingo de passapalo ng Kom trucos. met alle lekkernijen. Pone nang Zet hun itabi daar. porta bingo na pading. Ik zal de deur open doen en hun naar binnen brengen. No bro, foi wega. Dios Nee, maar bendicionamos even nang. grap op een zij. God Kushia zegen restauração jullie. pa nang. Tata
Tata nos agradecido. Agradecido, Senhor, para a família Quarton, com a de fiesta. Nos agradecido, oh meu Deus, para a família Troina. Tata nos chamamos danke, Senhor, para uma Monique. Tata danke que bota bendicionar em cada um, Senhor. Tata danke, Senhor, que não pode cumprir ano mais de vida. Tata danke, Senhor, que bota bendicionar ng Senhor. Bendicionar com a entrada, na salida, lo ta bendicionar. Tata que nunca não lo falta de nada. Pero que abo, Senhor, lo vai dilante de turcos. Tata danke que guarda ng Senhor ano mais, oh meu Deus. E nos agradecemos, Senhor, que lo vou seguir prosperando durante ano novo aqui. Tata danke, Senhor, que nalo donabo glória e honra com a vida. E tata danke, Senhor, nos bendicionando em nome de Jesus. Danke, Tata. Amém. Amém, amém, amém. Bom, na me diz assim, na me waco tem pergunta. Ik zal kijken of er nog vragen zijn. E se não tem pergunta, nós será Romã Meluska. Als er geen vragen zijn, gaan we sluiten in gebed. Romã Meluska manda bisa bendição. Radimir Gutairin também escuta nós. Zuster, zijn de groetjes. Romã Gabriela Martes, Romã Mirugia, também tabata Martin. Também tabata wak, e nanta e contento, na manda saludar. Ze zijn blij en ze zijn de groetjes. Oh, Shurenska também, Deus bendicionar Romã Shurenska. God zegen zus Jurenska. Na mi wak ture number na aqui, Jenny Josefina, Ik ga de namen oproepen. Brigitte Boekhout, Cheyenne, Famia Coffee, Drusella, Rozenkrans, Sherwina Gerli, Aisheli Andy, Matilda, Tamara Nivelak, Edson Quarton, Eileen Manning, Romang Eileen Bendition, Charis De Wind, Gisela Leitu, Famia Martin Anthony, Mirna Lodovica, Deus bendicionar Romang Mirna, Deus bendicionar Leandro também, Brian Albertas, Misha Mongen, Laili Jandor, Luela de Palm, Karim, Jessica Pinedo, nós estamos bendicionar para o Santur, nós estamos bendicionar para o Santur, que Deus Een fortalecer. gezegende week voor jullie, Bosso. dat God jullie zal krachtigen. Também o outro telefone aqui não. Romã Meredith Henriquez, Juni Faneit, família Faneit, Deus bendicionar para não. God zegen jullie. Amém, amém. Deus bendicionar turnos romanos. Aimee Jansen, Neluska Coffee. Wow, hoop je dat we dat in servicio doen Veel conosco. mensen waren samen met ons in de dienst. Jonathan de Wind, Romang Iris, Harry Dozet, Deus bendicionamos nang. Romang Ifna, Romang Daf, Deus bendicionamos nang ricamente nos romanos de igreja de Pastor Dudley, Deus bendicionamos nang ricamente. Nós ora para We bidden voor JJ, JJ. nós ora para Yuna de Mignella. We bidden voor de kinderen van Senhor, nós Mignella. alçamos aan die land de trono de graça. En we brengen hun voor uw aangezicht. Nós quebradura vírus de gripe. We verbreken alle virus over hun leven. Nós declarar sanação We de Cristo declareren Jesus in mijn vida. genezing van Jezus Christus over hun leven. Senhor, fortalecer en curpa Heer, en bekrachtig hun animar lichaam. en espírito, meu Bemoedig Deus. hun geest, Awe Heer. de nome de Heer, vandaag in Jesus. de naam van Jezus Nós declarar com a palavra também. declareren we dat uw woord naar E da voren trece zal gaan. sanação. En genezing zal De voorbrengen. nome poderoso de In Cristo de Jesus. krachtige naam van Jezus Amém. Christus. Amém. Amen. Bek na lota correndo de casa. Zometeen zullen ze rennen in huis. Amém. Amen. Deus bendicionar pastor e o time de mídia conosco para tomar parte toch de serviço de dia domingo. Graças a Deus por bom trabalho e semana bendicionar de parte de família Melfort. Shani também manda bendição para tur e romana. Shani, E nos zendt turco de groetjes Kinana. en zegen voor de- Rowan degenen também die manda zijn. bendição. Rowan stuurt zegen. Roman Wilbert Mouk Broeder Wilber também estava junto conosco em serviço. was er ook samen met ons. Família Anastasia, Paula, família Forbes, Ana Cíntia, Anastasia, Valesca Josefina, Lupe Koiman, Quincy Senchi, Deus bendicionar os nantur. God
zegen Amen. jullie allemaal. Aleluia. Gloria a Jesus. Hey, no tem Gloria a pergunta? Jezus. Er Não zijn é geen nenhuma pergunta vragen. para Dr. Fry? Ik heb geen vragen, Pois nós também ser serviço. dus we gaan de dienst sluiten. Hey, maar querer oriënten na no bing, nós acaba malia. Ik dacht dat als de mensen niet komen, dat we eerder klaar Ja, também zullen met zijn. problema. Ik ben zelf het probleem. Amigo Dios mes. Ik met God. Dat Dios come mes te problema. Siende, God en ik. toch nós abaitjes de zor. Zonder mensen zijn we toch tot 12 uur doorgegaan. Família Braceli também Dios mencionamos na Familie ricamente. Marcelli, God zegen jullie rijkelijk. Dios menciona Granny Luzca com Brian também. God zegen Grandiluska en Brian. Amen, amen. Roman Erwin também manda bisa danki Broeder per Erwin oração. zegt dank voor het gebed. Amen. Deus menciona a família na completo. God zegen de Wauw. families. Ei, é coisa que tá dushi. Dit is heerlijk. Eta hopi dushi. Dit is heel Nós heerlijk. está contento com nós tá timag de We tá zijn dentro casa blij dat we in jouw huis e que nós mochten pora zijn. e nós por celebrar Cristo junto de forma En dat aqui. we samen Jezus konden. Amen. Nós Vieren. também será, laga nós halsa nos manang e também tuna el laste palavra de bendição. Hef je handen op. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genadig. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Volk van God, wees gezegend in Jezus' naam en we zeggen allemaal samen Amen. Dios bendicionamos nang. God zegen Un jullie sonje santo rijkelijk. y Een nos heilige topa kus. jara song más En via we ontmoeten internet. elkaar woensdag Amen. online.